Een hele goede avond. Het Mooswief om Lieg, Bacchus in de Roer, de Prinsensteek af. Het zijn allemaal tradities voor deze dinsdagavond. En vanavond hadden we dat in de jaren door het masker op te bergen in Gulpen deze vastelovenstijd. En daarom schakelen we regelmatig nog Gulpen. Robert Jansen, hoe is er? De Stijter, daar is er Stijdelkloor om ons door de live optredens te loodsen dadelijk van Spik en Span, van Beppie, van Dom en Dul, van Frans Kronenberg en Katja zeven dadelijk ook nog. En het liedje Noord Zuien, maar dat wordt gezongen door Rug. Laat ons nooit zuur, vasteland, is ons toch. Ik ben geboren, Ik kom veel, maar kom ook altijd weer. Terug naar het stedje van de zee. Ja, en hier aan tafel praten we met 8 gasten die een hele speciale vastelovend achter de rug hebben. En de situatie met de avondklok van vanavond, die zou zich natuurlijk bij uitstek lenen voor een mooie buurt. En daarom zijn we blij met Sylvia Ramakers, zoals buurtkampioen in 2014. De eerste dame die na 52 jaar dat kampioenschap won. Hoe heeft zij deze coronacarnaval beleefd? En Katja Hens is zangeres, ze is lerares in Heerlen, maar ze is ook vicevoorzitter van de Jeugd BZL. Een spiegel, zoals het hoort met carnaval. Vandaag in deze avondgasten, verlaten dich niet in de steek. Ja, fijn dat jullie allemaal van harte welkom in een carnaval waarin we dus meer dan ooit worden teruggeworpen op de essentie ook van de traditie. Het samen vieren van een feest voordat er nog 40 moeilijke dagen aankomen. Met 2 dames die normaal gesproken nooit hier zouden zijn geweest op een carnavalsdinsdag, maar vanavond wel. Wie is dat, mevrouw Hens? Heel raar. Ja? Ja, ook wel een beetje onwerkelijk. Ja, het zijn ook de dagen in ieder geval dat te beseffen is, Kumpen. Ja, het is afgelopen week wel echt dag met een lach en een traan geweest. Als ik afwisselde. Zo. Ja. Toch wel heel leuke dingen maken doen onder deze omstandigheden. Die ook heel bijzonder zijn. Maar het besef dat ze niet viers en niet kinds al ruim 11 maanden is toch wel heel gek. Ja, Ja, we zijn blij dat ze hier is, doen we toch een beetje samen. Hè. Sylvia Ramakers, ook fijn natuurlijk dat ze er is. Het is, ik zei dat al eigenlijk, hè, dat zou Bino zeggen, bij uitstek heel erg dankbaar voor een buurt. Wat zou ze ermee doen? Of toch niet? Ja, Is nu het- met is het de coronatijd. Ja, ik vind het... Ja, denk misschien ik- al het hele circus eromheen. Ja, om het echt voor een buurt meteen te gebruiken, nee, dat ligt niet meteen in mijn gedachten. Nee. Ik ben eigenlijk wel blij als het gedaan is. En als er echt die, dus gewoon voor een kwatsch, lekkere kwatsch, schedenzever. Maar ligt er dan wel een grens eigenlijk van zaken die gewoon te veel impact hebben, te dramatisch zijn, die zich dan niet meer leren? Voor mij persoonlijk wel. En ja, ik denk dat de grens misschien bij bepaalde buurtredners gaat hogerlijk. Dan gaat wij dat die misschien juist gaat wij gewoon. En daar kunnen misschien best wel leuke grappen over gemaakt worden. Maar ik denk dat ze heel voorzichtig moet zijn. Vooral omdat het gewoon natuurlijk ontzettend veel lui iemand kwijt zijn geraakt, Ja, helaas. dat is natuurlijk hoor. En, Maar die avondklok dan vandaag? Ja, die avondklok, dat is dan misschien nog wel gaat. Nog wel dankbaar. Moest nog wel een schutgekkigheid over zo'n kunnen maken. Ja, Maar ik denk pas over een tijdje. Ja, want Dus we hoorden misschien inderdaad... gaat voor het volgend jaar. We hoorden inderdaad de avondklok, een rechter in Den Haag, die zette daar vandaag een streep doorheen en die zei, procedure niet goed gevolgd, dus de avondklok per direct stel ik hem buiten werking. Kabinet in paniek en die gingen terug, die gingen in hoger beroep en die zeiden, dat kan helemaal niet. En voordat uiteindelijk die wet dadelijk, voordat er een definitieve uitspraak komt, zou die wet gewoon in werking moeten blijven en zou ook die avondklok moeten blijven gelden. Hoe gaat het nu verder? Veel onzekerheid. Wie geit er op de Friedhof in Maastricht? Robert Jansen, voordat er dadelijk nog hulpigheid, die is op het Friedhof. Wie is het, Robert, op dit moment? En wat is de verwachting dan? Nou, het is momenteel erg rustig. Ik zie wel 2 vastelovensvierders vierders staan op het Friedhof. Er staan nog 2 agenten bij, terwijl het pas 8:30 is geweest. Dus in feite mogen zij er gewoon zien. Misschien willen de agenten weten wat zij gaan doen. Of dat ze mogelijk nog meer vrienden verwachten die ook toch een klein beetje naar boete willen gaan vanavond, ook na 9 uur.
Ja, wat de verwachting is, dat is een beetje lastig te zeggen. Want ja, de verwachting is ook, ja, wie gaat het uitkomen? Hè? Wat gaat eigenlijk het gerechtshof over de avondklok zeggen? Misschien dat mensen door nog van in afwachting zien. En als dan het gerechtshof zegt van ja, we geven inderdaad die mensen gelijk dat het te zeer onze vrijheden beperkt en dat de gronden niet goed genoeg waren. En de avondklok is per nou afgeschaft. Misschien dat het dan volstroomt als het gerechtshof zegt nee, we blijven achter, of we scharen ons achter de regering, achter het kabinet. Dan blijft de avondklok in werking en mogelijk dat mensen dan ook meer toeblijven. Maar dat is een beetje koffiedik kijken op dit moment, Maries. Ja, rare situatie. Ik hoor nu van de regie, het gerechtshof beraadt zich nog steeds op de situatie. Ja, dan zullen we dadelijk uitsluitsel krijgen. Maar ja, natuurlijk, praktisch gezien, moet gewoon thuis blijven. Of in ieder geval niet de grote meute opzoeken, want avondklok of niet, de situatie blijft natuurlijk hetzelfde. Katja, wat vindt ze van deze situatie nu? Wie dat allemaal geit, wie dat lukt? Ja. Nou ja, en wat we dan op zo'n carnavalsdeen zich eigenlijk in zo'n bordje kregen. Ja, eigenlijk vind ik het wel een beetje poppenkast. En ik heb toevallig ook wel het getwitterd. Kijk, wie het allemaal gaat, is ook een beetje raar. En dan lui oproepen om te gaan feesten, omdat de avondklok weggaat. Ja, dat vind ik bizar. Want de maakt niet met grote groepen en het is gewoon niet. Dus dat is bizar. Maar het feit dat de regering niet accepteert dat ze zich niet aan de wet hebben gehouden, vind ik ook heel raar. Mensen dan denk ik, had je dit nu niet kunnen accepteren en in plaats van nu toch de macht willen hebben en misschien dadelijk rotzooi in het land te krijgen. Want daar ben ik wel bang voor. Ja. Dat het rotzooi gaat worden. De kind zelfs natuurlijk middelbare scholen goed, hè? De kindse leerlingen goed, want door werkt ze. Wie is een beetje het sentiment onder de jeugd? Heb je het idee dat op het moment dat er groen leegkomt, dat die inderdaad gewoon deze dagen? Of is dat toch het besef van ja, we moeten ons een beetje eraan houden? Ik denk voor het algemeen dat dat wel metvalt. Er wordt heel erg gesproken over dat de jongeren depressief zijn. Ik maak het zelf gelukkig niet ervaren. Ik zie leerlingen thuis die het mooi zien, die er klaar met zien. Dat zien we allemaal. Maar ja, die pep ze op door te zeggen dat ze het goed doen en dat ik trots op ze ben. En die hebben over het algemeen allemaal ouders die op ze letten en die ze niet naar buiten laten gaan. Dus ik verwacht niet dat die vanavond de straat op gaan. Nee, en tot nog toe eigenlijk de carnaval heel goed verlopen. Geen calamiteiten, uitzonderlijk creatief, uitzonderlijk inventief eigenlijk ook, alles en iedereen. En zo was het ook zondag op het Vrijthof eigenlijk geweldig leuke sfeer. En werd er nog een beetje de draag gestoken met L1. Oh! We weten allemaal bij L1, dat lukt even niet lekker. Dus hebben we vandaag gebeld. Die zeggen, Fik, doe deze dat part-time werk, doe deze dat goed. Kind van om de streek gewoon. Oh, dat is niet van de L1. Even een Zoom-gesprek, maar dan moet even unmuten. Het verzoek om de 1,5 meter maatregel te respecteren en voorkomt dat veel moeten gaan oprijden. Ja, dat zei de politie en uiteindelijk grepen ze toch in en kwam dit cordon, die gingen over het Vrijthof heen. En zo werd iedereen gevraagd om toch de maatregelen te respecteren en om alsjeblieft dan toch het plein in de Limburgse hoofdstad vrij te maken, naar huis te gaan en daar eventueel verder te vieren. En misschien te kijken naar L1. En dan komen ze natuurlijk dit programma tegen, maar misschien ook wel een leuke buurt van Sylvia Ramakers uit de oude tijd. Ja. Wie is het met de buurten? Is het nog? Ja, ik ben nog een buurt. Alleen ja, dit seizoen natuurlijk niet. Wordt het heel erg stil. Ja, zo wie voor alle collega's. Maar ik heb maar een buurt een beetje weer in mijn achterkop. Ja. Daar ben ik dan bezig. Maar ik heb meer tijd voor nodig voor deze. Even te laten bezinken. Zullen we eens even terugkijken naar de buurt van 2014? Ja. De Overijster, hè? Ja. Mooie, legendarische buurt dus van Sylvia Ramakers. Ja. Maar het zien niet alleen maar ouderen die schrijven nu. Ik krijg ook brieven van jonge mannen. En jonglui, die zien veel directer. To the point. Dat is Engels. Die zijn recht van zijn raam. Die gaan er graag op het doel af. Die schrikken uit vertrek. Die zijn ongeremd. Zo schreef hij in zijn brief dat hij ons een gooi beurt wou. Ik dacht, poepoe. Poepoe. Ik denk, maar die kom ik niet weg. Ik denk, die laat ik komen. Maar goed, om een lang verhaal kort te maken, het kwam tot de afspraak. Ik was me al op van de zenuwen. 2 nachten niet geslapen, uitslagen in mijn gezicht, camouflage stif op mijn bukkelen. Ik dan naartoe. Ik sta voor die deur. Nerveus. Om zenuwensachtig van te worden. Het
lukt mich maar juist hem op die bel te duwen en hij deed open zo'n stukje. Ik loer, ik zeg hallo, zo. Hij kijkt me aan en hij vroeg, komt hij voor die grote beurt? En ik, dan kom er achter me aan. En ik, oké. En toen duwde hij mij in de dwel en een emmer met een fles allesreiniger in de hand. Ja, dat bleef gewoon leuk. Blijf leuk om terug te kijken. Speelt ze nog vaak? Ja, in principe ben ik nog altijd lekker met die buurt en met de buurt als verkeersregelaars bezig. En ja, blijft toch kriebelen. Ja? Ja. En zijn er momenten vanuit die buurt waarvan ze weet van ja, nu heb ik er nu aan het tuiken. Dit wordt hem. Dat ze veels... Ja, eerlijk gezegd niet, omdat ik dan zo in mijn rol zit. Alleen wat ik doe, als ik echt ga spelen en als ik echt Limburg doorgaan, dan heb ik altijd contact met de organisatie en dan verwerk ik wel lui erin die dus in de zaal zitten, die dan zogenaamd op mijn advertentie hebben geschreven. En dat geeft denk ik hele hilarische momenten, zeg maar. Omdat er dan wel ergens zit, die mannen dan, die 3 of 4 mannen wat ik noem. En dat is wel heel erg leuk. Maar die moet ik natuurlijk echt even schoot erin knallen met een kop. En die komen dan. Ja, ik is geen experimenteren. Herkend onderijn van een hinnenzitting, hè? Beetje, ja. Heel lang geleden, hè? Heel lang geleden. Ja, ik ga ieder jaar naar het hinnentreffen, normaal een keer. En Katja kwam een keer met de vrouwen die al langer met gingen. En wie voor toen eigenlijk hetzelfde jaar is debuut maakte, toen hebben we wel even contact met hen gehad. Van, hey, chic, 2 vrouwen, 1 moet hier, 1 moet hier. En een keer moet ik zeggen, want anders zien mijn mannen toe zeggen, nee, een keer. Ik zeg, een keer, maar je bent geboren in Maastricht, is het helemaal. En daar hebben we toen heel veel spas gehad met allerlei leuke carnavalsartiesten. En normaal gesproken zou ik daar een paar weken geleden over zijn geweest. En nee, dat ging allemaal niet door. Ja, dat was veel tot ik ging zingen. Toen ging ik natuurlijk zelf ook heel veel naar zittingen. En, met mijn nichtje ging ik van allerlei, van alles doen rondom de carnaval. En dat is een herinneringen. Ja, mooie herinneringen. Mooie herinneringen vooral met Beppie Kraft natuurlijk. Die houdt voor ook zo keer zin optreden deze carnavalsdag. Maar ja, we weten, het is moeilijk met het publiek. Het is moeilijk met de bijeenkomsten. Moeilijk met de sociale contacten. Maar om toch iets te doen in Gulpen, in die grote laatste boetezitting, dachten we, weet je wat, we gaan improviseren. En dus zochten we een groep ouderen waar Beppie dan toch op visite kon. Beppie in de tuin, ouderen ernaast en iedereen plezier. Ik weet nog van jaren geleden, het was in een stralende nacht. Veel zaten een beetje te vrijen en wisten nog wat ik toen zag. Hou mich leef, al is het maar even. Veer alleen, ik op bien, dat is zoveel. Is het toen niet bijgebleven, want veel zien nog altijd begin. Diep bezende blijft ze in het leven, dat wisten we toen al meteen. Hou mich leef,
Want die ogen doen die verraaien. Daardoor weet ik precies wat ik bedoelt. Hou mich lief, ik wil met dich leven. Just zolang es de maar wels en wanneer geld. Just zolang wist de maar wels en wanneer geld. Ja, Beppie Kraft verzorgde net een geweldig optreden hier bij Zorgcentrum het Akkenshoes. Dames en heren, laat nog eens zuren wie chic was, Beppie. Ja! Beppie, dat moet goed doen. Het is het grootste applaus wat ik heb gehad deze week. Ja. En ze zeggen, de crisis het weer was te verdienst. Ja, blijkbaar wel. Alleen ik kan me even weer voorstellen dat we met zo'n vol plein in Gulpen stonden, dat dat ook wel leuk was geweest. Ja, hè? leuker. Ja, dat weet ik niet. Ja, dat is altijd, veel publiek is voor de artiest natuurlijk altijd veel. Ja. Maar dat niks aan van dit, hè, want dit is natuurlijk ook heel Want fijn. de kleine is ook vastgelovend, Jazeker, hè? jazeker. Ja. Het is een vreemde vastgelovend. Er zijn natuurlijk minder leuke dingen gebeurd. We kosten niet goed vieren. Ja. Maar wat voor leuke dingen heeft het bijvoorbeeld gebracht voor dich, Beppie? Nou ja, een van de dingen is hij natuurlijk. Hè, dat ik in alle rust in een verzorgingshuis een paar liedjes kan zingen en de lui blij maken. Ja. Maar wat voor mij dit jaar echt goed gesprongen heeft, is toch bij zaterdagmiddag bij de Zoepkoel. De nacht in een ganse andere versie. Ja. Emotioneel bijna, hè? Ja, echt emotioneel. Ja. Dat was heel mooi. Ja. U heeft net ook die nieuwe nummer gebracht. U heeft een liedje opgenomen dit jaar uitgebracht. Ja. Heel veel artiesten hebben dat ook gedaan. Wie belangrijk is dat toch ook in zo'n coronajaar voor de artiesten komen met allemaal nieuwe liedjes? Nou ja, met allemaal nieuwe liedjes. Ik heb ieder jaar een nieuw liedje. Ja. En de kracht van veel optreden is natuurlijk ook dat zo'n liedje dan gemakkelijker bekend wordt. Ja. Dus ik heb me voorgenomen, boeg dan ook maar optreden via stream om een nieuw liedje te zingen. Ja. Dat wordt dan volgend jaar pas belangrijk, maar dan kennen in ieder geval een aantal leden al. Ja, want streamen kan niet op tegen het liefelijke dat mensen erbij zitten. Nee, absoluut niet. Nee, absoluut niet. Zeker van een artiest niet. Als je weinig respons krijgt, dan er is geen wisselwerking. Ja. Hè? Ja. Het is een prachtig lintenzundkanaal, hè? Ja. Ik vind het eigenlijk wel weer voor een schoene vastgelovend aanzichtkaart. Hey, ja, inderdaad. Zullen we dan die groeten doen, non-bestreek van hoe het niet de vierstand, maar hoe het de vierstuin? Ja, okay. dat dacht ik. Dan doen we in de camera samen, hè? 1, 2, 3. Groeten op de vierstuin. Ja, groeten van de grote Gulpener vastelovensfinale. We krijgen ook het laatste nieuws binnen vanuit de regiekamer. En daar kan ik u vertellen dat het vonnis van de rechtbank uit Den Haag vandaag is opgeschort. Het betekent dat de avondklok gewoon van kracht blijft. Dus vanaf 9 uur gewoon binnen blijven. En je kunt er ook gewoon een bekeuring voor krijgen, want er is in die zin niks veranderd. Vonnis wordt dus voorlopig opgeschort. We hoorden Beppie vertellen, ik hou eigenlijk liever hier een heel vol plein gehad. Daar kreeg ik ook een beetje de energie van. En Sylvia Ramakers, dit is de buurt, maar verwijt een aantal van die collega's, deed dat nog wel eens een keer nu via de livestream. Ja. Gewoon voor de computer, voor het scherm, en dan de buurt brengen. Geit dat? Ze hebben het mij gevraagd, maar ik zag het eerlijk gezegd, ik heb er even over gedacht, niet zitten. Nee, ik speel echt een typetje. Ik moet het ook echt in mijn boek vullen. En ik heb de opkomst nodig. En ik speel ook eigenlijk niet in de buitenton op het moment dat ik Limburg doorga. Zodat ze me helemaal zien met mijn fotoshow en mijn fotopanties en alles. Mijn bewegingen, mijn motoriek, alles. En dat is een wisselwerking. Je krijgt natuurlijk toch gaat reacties terug en zo. En dan gaat dat zo leven, dan ben ik echt die oude vrijster wat er staat en wat de lui echt voor zich zien, die echt met haar kolberske naar een man gaat, wat geschreven heeft op een advertentie voor die grote beurt. Ja, en is inderdaad toch anders. Als het toest, het streek ook ingeist, is dat toch anders als ze dan eens voor de computer. Ja. De mensen, ik vind het belangrijk dat ze me helemaal zien en ook de opkomst. Wat ik leuk vind, is hem juist even het weer te zien en zich opgebracht wordt. Dan hebben ze meestal wel zo'n pipo wat voor de uitgaat. Die ik eigenlijk naar voren wil brengen. Maar gewoon helemaal de andere kant op hoe de jong mannen staan. En eigenlijk meteen chansen door de zaal. En het zeukleeg gaat soms van hoe is ze, hoe hing ze uit. En dat vind ik dan gewoon al heerlijk. Een beetje... Ja, gewoon even het anders is anders. Dat zijn in die zin inderdaad hele waardevolle, kostbare carnavalsherinneringen. Ja. Ze hebben ook prachtige tradities, bijvoorbeeld in Maastricht. Bijvoorbeeld bij die familie Boele. 79 jaar is mevrouw Boele. En we zochten erop voor een serie die we maakten met de NOS en samen met Omroep Brabant. Carnavalshartjes in deze tijd. Om te kijken, wat is er nog over? Wat hield ons overeind? Dit was het portret van haar.
Dat was van het tweede jaar, het derde jaar, het vierde jaar, het vijfde jaar, het zesde, het zevende. En dan had ik de tijgerpakken allemaal, die foto's heb ik beneden. En dan ook een paar beneden. Ja, dat moest wel. Rio de Janeiro bal kan je niet met een lange broek komen, hè? Hier een leuke anekdote. Pa, zou het niet leuk zijn om de familie als hele groep te pakken? Ja, het kan wel. Dus ik maakte er eentje. En toen realiseerde ik me dat dat maal 10 was. En ik had nog maar 2 weken. Jongens, luister. Het proefmodel. Het wordt nog langzaam. We hebben het op Bert gemaakt natuurlijk, want Bert is dus ster van de kern. Niet in zijn min hoor, want die waren het volgend jaar ook met een mooi pakje aan. Voor de kleinkinderen allemaal. Hoe oud bent u nu, mevrouw? Ik word 79. Dit is zo om de nek. Dat is ook... ik weet niet. Nou, fantastisch oud worden. Familie Boelen dus. En we hebben nog even gekeken naar een kleine katje op de beelden. Hou gekend, hè? Het hou gekend, ja. Ja, dat is echt nostalgievormig. Familie Boelen, Café Boelen. Daar vierden we vastelavond op straat. Zo, ja, wie voor dat toch wel gewend zijn in Maastricht. En vooral als puber heb ik dat gewoon wel jaren doorgemaakt. Ja. Maar dat hoort eigenlijk in het café, waar nu de Dominicanenkerk is, de Ja, boekhandel, aan de daar net overkant. tegenover. En dat wordt destijds een begrip? Ja, dat was echt een begrip. Nog steeds denk ik onder onze generatie. Ja, daar worden muziekboeten, daar stond iedereen, daar danste iedereen op straat, daar trofste iedereen van de leeftijdsgenoten, zeg maar. En, Ja, geen oud-vrijsters. wel een jong vrijster. Jong vrijster, inderdaad. Goed, we kunnen even kijken naar, ja, als we dan toch over buurten hebben, over buurten die af en toe nog wel eens op het randje zijn. Want vrouwen natuurlijk over ja, een buurt over corona, kan dat of niet? Ellende en humor, zwarte humor, zit natuurlijk heel dicht bij elkaar. Er zijn buurten van de afgelopen jaren waarvan je denkt van ja, kan dat nu of kan dat nu niet? Die sociale normen, die veranderen natuurlijk ook. Dit was de buurt en dan moet ik even kijken. Van Björn Smits, inderdaad, uit Nederweert. Hij heette De Werme Bekker. 2 jaar geleden nog maar won die met deze buurt. Ja, ik zag hem staan. Ik denk, nou, dat komt te vuur de bakker. Ik zeg, best ik nog single? Ja, zitten. Ik ben allergisch voor maïzena. Ik zeg maïzena. Zitten. Chronische bindingsangst. Ik heb het getroffen. Ja, de specialiteit van mijn haar is cake. Oh, ik weet nog goed. Mijn eerste harretjescake. Ja, hij heeft gemaakt met plantjes uit eigen tuin. Hartstikke lekker. Ja, Björn Smits uit 2018. En nu, als je er naar kijkt, dan denk je, goh, ik ben benieuwd hoe die eventueel ontvangen zou worden. Je merkt dat die sociale normen, dat verandert. Zou dit nog kunnen vandaag? Ja, natuurlijk. Dit wordt een geweldige buurt en hij heeft niet voor niks gewonnen. Alleen ja, goed, humor is super persoonlijk. En er zal niet iedereen in de zaal zal het leuk hebben gevonden, maar de merendeel toch wel. Hij wordt niet voor niks kampioen. Ik stond dat jaar zelf ook in de finale en ja, het was geweldig. Alleen ja, goed, de één zaal, daar kun dingen heel goed uit de verf. Omdat er juist weer allemaal, dat het juist even lekker de flow te pakken heeft. En dat ze juist de lui hebben, die even ook de boel gaat aanzwungelen. En heb ze een zaal die daar ja, misschien over het algemeen gaat anders op reageert, op dit type, dan kan het ook zomaar ineens vrij stil zien. Maar dat overkomt is allemaal. Het belangrijkste is dat ze even wel lol blijft hebben zelf en dat ze dat uitstraalt. En als ze dat al overbrengt, denk ik ja, dat dat ook al het halve werk is. Ja, maar ik denk, de functie van een buurt is misschien ook om een beetje te shoren. Hè, om een beetje te kijken van ja, wat kan, wat niet. Wie heel ze een speelvuur. Zou we bijvoorbeeld ook recentelijk nog een buurt over een Indiaan. Met tegelijkertijd wordt juist het feit van die verkleining tot een Indiaan. Recentelijk nog een hele grote discussie van kind dat nog en moet, wat dat wordt zelfs gesuggereerd, carnaval niet afgeschaft werden. Nee, ik vind absoluut van niet voor het afschaffen van carnaval. Maar niet van juist dat soort stereotypes.
En het moet ook niet opgelachen worden wat wel en niet zo kennen. Ik denk ook dat het heel erg is, wat voor humor gebruikt ze erin, op welke manier. Wie is zijn timing? Ga ze echt leuk kwetsen? Kijk, dan zit ze verkeerd, denk ik. Maar ik ken zoveel humor, ook nu van Bjorn. Ik ken ze zo naar twee kanten uitleggen. Ik ken ze het helemaal voor uitleggen, maar ook ontzettend grappig. Gewoon echt als grap, zo wie het bedoeld is. En ik denk dat dat gewoon wel belangrijk is. Blijf gewoon trouw aan de humor. En ik kan ze niet voor iedereen goed doen. En als het publiek zich wil storen aan gaat, deed het dat. Alleen iemand die naar een buitenavond gaat, die gaat lekker zitten en die liet het over zich heen komen. En die ziet denk ik ook het grappige van het clowneske. Natuurlijk, maar merk je wel de druk? Leert ze zich er een beetje door beïnvloeden? Nee, ik zelf persoonlijk niet. En ik denk aan mijn collega's ook niet echt. Misschien dat ze juist over een grap gaat meer nadenken. Moet ik het toebrengen of gaat voorzichtiger. Maar ja, goed, te voorzichtig kun je ook niet over. Het is wel weken en wegen. En een buurt van Zwarte Piet kan nog gewoon in 2022. Dat is wel een bedrentje. Ik denk dat ze dat niet zo eens moeten proberen. Nee. Dat ze dat beter afgerooid kunnen worden. Maar hoe zit dan een verschil tussen een Indiaan en een Zwarte Piet? Nee, een Indiaan, liggen achterom. Wie brengt het? En de Zwarte Piet, wie brengt het? Katje, in die jonge generatie die op school zitten, speelt dat? Het Zwarte Piet van? Ja, niet zozeer Zwarte Piet, maar over het algemeen. Natuurlijk merk je toch dat in die nieuwe generaties die sociale normen gewoon anders zijn. Acceptatie is anders. Nou, ik denk dat de grens misschien wel gaat liggen. Veel hebben daar denk ik vroeger niet over nagedacht. En ze worden er nu met geconfronteerd dat dit steeds in het nuits komt. Maar ik kan niet zeggen, nee, daar zijn ze totaal niet mee bezig. Kijken ze naar de buurt, überhaupt? Buurt, ja, dat is dus wel gaat wat ik in de jeugd-BCL boven ook over aan het praten zien. Dat kinderen dat ook geleerd moeten krijgen. Wat is een buurt en voor wat is dat? En wie wordt dat gemaakt? Hè? Dat stukje humor, wat Sylvia ook ziet. Van dat champen naar de politiek en naar de actualiteit. Ja, dat moesten ze wel leren. En ja, dat is wel gaat maar voor op moeten pakken. Daar liggen ze nog een taak, denk ik. Ja, en dan leert ze misschien ook het accepteren uiteindelijk erdoor. Precies. Ja. En even kijken, het wordt spannend. Het gaat naar 9 uur toe. We hadden gehoord natuurlijk in Den Haag. Vandaag zei de rechter, avondklok afgeschaft. Gaat niet door, per direct weg ermee. En toen ging het kabinet in beroep. Het besluit van de rechter werd geschorst. En dus is er vanavond nog gewoon een avondklok. En vragen wij ons af, is het dan rustig op straat of niet? En dat vragen we aan Robert Jansen, want die staat in Maastricht op het Vrijthof. Robert, als ik het zo zie, is het nog relatief rustig achter dich? Of kijk van niet goed? Ja, klopt. Ja, klopt. Het is nog steeds rustig. Er stonden politieauto's, onder een surveillancewagen van de achterkant zien staan, van een aantal handhavers. Er is pers aanwezig om te kijken of dat er mensen zien die zich niet in die avondklok hooien. Maar voor de rest is het erg rustig. Dus het is niet zo dat het Friedhof nou vol loopt met de protesterende Varsloversvierders. Heen en door zoekt er gelijk op hoes aan strompelen. De halt aan 9 uur niet. Er zal waarschijnlijk een 9:05 toezien. Maar het is niet zo dat hij een meute mensen bijeenkomt om tegen de avondklok in te gaan. Ja, dankjewel Robert. Dan stuur voor dich met heel veel plezier en geluk nog hulpen. Dadelijk voor het einde van inderdaad die grote finale, die grote Varsloversfinale. En ik spraak voor nog even verder aan tafel. Want je hebt ook een functie nu in jeugdcarnaval, hè? Wat zijn er van uitdagingen? Veel dingen. Als je toch wel ziet dat Varslovend verandert, en dat is ook goed, denk ik. Het is een cultuur en dat mag best wel gaan veranderen. Maar ik denk, we krijgen natuurlijk ook heel veel lui die hier komen wonen en die dit niet gewend zien. Maar die daar best ook voor openstaan. En we moeten jeugd wel metnemen in hun tradities. En daar hebben we voor wel een taak. En daarvoor ben ik bij de jeugd-BCL gegaan om daarin te helpen. En benoemd mijn functie uit de carnaval, maar ook uit het onderwijs. Van wat kennen we daar? Kennen we misschien onderwijsprogramma's maken? Kennen we jeugdverenigingen helpen met wie pakken ze nu dat op tot ouders toch weer hun kind bij de jeugdcarnavalsvereniging laten gaan. Want wat ze merkt is dat druk loopt omdat ouders op vakantie willen of omdat ouders de verplichtingen niet willen. En dat is natuurlijk wel heel jammer dat daardoor jeugdverenigingen heel klein worden en daar ook al met tradities verloren gewoon. Hè? Wie jeugdoptochten en noem het maar op. Ja, en dat is natuurlijk in de leer dat er een traditie zit achter carnaval, dat er ook een functie aan zit. Ja. Het omdraaien van de rollen, van de maatschappelijke rollen. Toch gelijk zijn, juist deze dag.
Maar ook het samen zien. Want ik vind vastelovend dus ook een feest van verbroedering. En samen lachen, samen janken, samen dansen. Samen door de straat te gaan met de buurman die ze misschien niet zo goed kent. Of met degene die achter een masker zit. Dan moest ze gewoon met op straat dansen. Om samen even plezier te hebben. Dat is ook belangrijk, dat kind. Ja, en voor samen hadden we ook vandaag Annemarie Pen uitgenodigd. Burgemeester van Maastricht. En Annemarie Pen, die moest zich afmelden. En die zei, het is zo spannend met de avondklok. Je weet nooit wat er gaat gebeuren. Ik blijf thuis. Maar misschien had het ook wel een beetje te maken met de machtsoverdracht in Maastricht. Want natuurlijk, vinkenslag aanpakken, dat is één ding. Maar de Tempeliers, dat is natuurlijk toch nog een hele andere categorie. Dat is Alle gedoe kwam om deze video van Annemarie Pen. Die weet natuurlijk, de machtsoverdracht normaal gesproken op de zaterdag in Maastricht. Dat ging nu niet door, maar ze gaf de scepter toch over. Kijk, de burgemeester wil ook wel eventjes vakantie zo nu en dan. 3 dagen per jaar. Dus dat moet ook echt een druk jaar geweest. Gaan we doen. Ja. Maar ik zie geen prins, ik zie geen Tempeliers. Al mij over de macht aangeven. Tempeliers? Ja, de Tempeliers die zijn thuis. Zijn bejaard, een beetje overgewicht en zo. En durven ook niet meer zo goed straat op. Dus groepsvorming en zo. Dus ik heb een prinses gevonden. En wie is die mevrouw dan? Die mevrouw, dat is Sarah Veenhof. En Sarah is een held. Een held? Ja, Sarah is de uitvinder van de Hoop-in-actie. Dat is het brein erachter. Dus Sarah is eigenlijk de uitgelezen persoon om de macht te krijgen die 3 dagen. is echt zwaar werk, dat weet de prins. Maar nu hebben we een prinses, dat gaat het zeker lukken. Sarah is slim, Sarah is sterk, Sarah is creatief. Sarah heeft overtuigingskracht, durft knopen door te hakken. Ja. Overwinnaar. Ja. Maar Sarah is geen man, zie ik. Nou, zo kortzichtig van je. Ja, laat maar zitten. Journalist. Nee. Hoop in? Hoop in. En vastelovend samen. Ga je even wat pilsjes voor ons halen? Ja. Ja, de bedoeling was misschien goed, maar heel veel mensen zijn boos in Maastricht. En ook Katja is een beetje boos. Als ze dat maar werd. Want ik ben altijd met die Tempeliers in de discussie tot ik de eerste prinses van Maastricht wil worden. Ja, dan dit de burgemeester dit. Ja, is dat wel een idee. Denk ze dat dat wel eigenlijk de boodschap was van jongens, het is tijd voor verandering, cultuurverandering, kies een prinses. Ja, weet je, ik maak er ook altijd een lolletje om. Maar van de andere kant vind ik ook dat bepaalde tradities, en ja, daar hebben we het dus ook over. Ja, is dat zo belangrijk dat het een vrouw wordt? Kijk, ik doe dat om te champen en dat erbij huurt. Maar ja, ik kan er nu niet wakker van liggen eigenlijk. Maar het kabinet houdt natuurlijk met de avondklok niet de goede procedure gevolgd. Annemarie heeft ook niet de goede procedure gevolgd. Lijkt het toch zo gevoelig? Ja, ik denk het wel. Het is natuurlijk toch wel een bepaald fenomeen, de machtsoverdracht, tot die sleutel van de stad. En dat is niet alleen in Maastricht, dat is toch in heel veel plaatsen. Nou, die prins gaat voor 3 dagen. Ja, dat is een hele bombastische aangelegenheid, waar heel veel bij kunt kijken, heel veel voorbereiding. En dan, ja, ik denk dat ze het goed bedoeld heeft, maar ja, ik snap ook wel dat het leuk pijn is. We zullen zien. Krijgt nog een staartje ongetwijfeld in Maastricht. Maar zo hadden we deze dagen hele mooie initiatieven. Nou ja, die machtsoverdracht natuurlijk in Maastricht. Dat was er eentje om dat toch te doen. De optochten die gingen niet door. Maar daar werd ook geïmproviseerd. En zo was er een hele mooie Lego-optocht. Ja, ik zie het voorzien al. Ik heb shots van TV Spouwbeek natuurlijk de opnames gemaakt. We hebben de Keurstig al gezien en we zien alweer heel veel publiek. Zo wie dat in Nerbeke normaal gebroekelijk is. En hier gaat de carnavalsvereniging die al op de wagen. Vertel eens, wij zijn allemaal de bier, of herkennen ze ook wel? Ja, zeker. We zijn ze allemaal. Ja, precies. Ja, wat hebben we hier de fanfare? Ja, eigenlijk is het nu een muziekgezelschap Sint Calistus uit Nerbeke. Ja. Ze moeten zich jaren voorbewegen op de wagen en hier kunnen ze eens midlopen, lopen teren. Wat leuk. En ze voegen het ook een hele eer. Het is ook moeilijk dat soort dingen in Ugestraat. Ik weet het toevallig van heel Corvier ergens. Maar de vastelovend ook nu gaat gewoon weer door, mensen. Nou, dat was inderdaad schitterend gedaan in Spouwbeek. En zo waren er heel veel mooie initiatieven. Zeg, wat heb je gezien in Keer? In Keer zelf heb ik alleen maar heel veel gehuurd. Niet zoveel gezien. En ik ga zelf de vlaggen uithangen en de posters wel voor de route.
En ik heb heel veel line op gehad. Ik vond de Boete Goede Boete-zitting erg leuk om te zien. En de quiz en de avondklok-programma. Er zijn ook nog een aantal vaccinatielocaties die ze zelf houden bedacht. Waar jullie nog even langs zouden kunnen komen en nog even kosten spritsen. Okay. Ja. Maar heb ze wel gezien van dat improvisatievermogen. Wow. Tom Doesborg het vaak over het. Hij zei van goed, die carnavalsvereniging in die zin van dat is echt een geweldige bron van creativiteit. En juist nu, als niks mag, zullen ze zien dat die zich manifesteren. Ja, die hebben best wel veel verzonnen. Ik vind dat er heel vindingrijk zijn geweest. Van bingoavonden tot quizavonden. Livescreen optredens en toch overal nog artiesten gecharterd om die happening te laten plaatsvinden. Ik vind het wel knap wie jullie allemaal ermee om zijn gegaan. Ik word er wel vrolijk en ook wel geëmotioneerd van af en toe als ik het zie wat er gebeurde. Ja, het raakte me wel erg. En ik denk ook dat het belangrijk is om het wel levend te houden. Ik zit zelf, dan niet in het onderwijs, maar wel in de kinderopvang ook. Maar ook daar probeer ik het wel levend te houden. Kijk ik met de kinderen naar optredens op de, dan wel eens op de laptop op dat moment. En dan naar videoclips. Je zet muziek lekker op en we maken dat gezellig. Al bekend, we hebben nu een pick-up daar. Ja. En dan toch even een klein Polonaise draaien met de kleinetjes en ook gaat de grotere. Nu voor de noodopvang dat nog doen. En toch belangrijk om het allemaal lekker levendig te houden. Even op een andere tekst te komen. Ja, en ik denk ook, zeker eigenlijk nu door zo'n periode, dat de animo misschien ook wel weer groter wordt bij de lui. Ik vond toch ook wel tot het een beetje wat avondzakken, de animo. Hè, dat je toch zag, we gaan op vakantie inderdaad. Ik denk dat het ook wel weer positiefs met zich meebrengt, zo gauw het weer kan, om wel weer echt goed vastenavond te gaan vieren. En gezellige avonden, buitenavonden te houden, lekker onbekommerd te lachen. Naar alle zwoeren, dingen wat erbij komen, kijken nu in deze tijd. Dus, dat voelt zo wel een beetje, de honger om uiteindelijk weer te vieren. Gewoon kleine feestjes te houden, toch, iedere dag. Ja, inderdaad, echt. Huffer, kan je dan misschien toch ook leuk bereik in deze carnavalsperiode, die normaal gesproken in Oostenrijk zouden zitten of gedangen zouden doen, die nu ineens een beetje noodgedwongen toe zitten, geconfronteerd werden ook met de carnavalstieren, die misschien toch denken, is toch leuk? Ik denk het wel. Ik denk het ook. Ik denk best wel dat ze nu ook dat we heel veel digitaal hebben gedaan, heel veel via de televisie hebben gedaan, dat ze inderdaad lui bereikt die ze normaal niet bereikt. We hebben het met het LVK al gezien wie veel lui daar nog gekeken hebben. Kijk, als je normaal die 7000 lui van de tent erbij pakt, dat waren er nog eens veel meer. Dus de bereik zoveel meer lui nu met misschien toch dat carnavalsgevoel. Laten we hopen dat het toch weer triggert bij lui. Ik denk het wel, ja. Mogen we u hartelijk bedanken. Voor succes. Gaat je mij nog helpen met... Jij niet, hè, Maurice? Nee. Afgevallen is afgevallen. Complimenten, Katje. Fantastisch. Moet je echt zeggen. Fantastisch goed gedaan. Oké, dan gaan we voor onszelf gaan geven, inderdaad. Dadelijk. Maar nog een keer hartstikke bedankt. Voor gewoon truc nog open naar de grote vastelovensfinale. De grote vastelovensfinale, moet ik zeggen. Want er is ook een duo wat verkennen uit Bels eigenlijk. En die zijn vooral bekend omdat ze er altijd zo prachtig uit zien. Dom en Dul. Ons nu liedje de luidje los. En er is lang nog niet voorbij. Jawohl, let's go. Sha-la-la-la-la-la-la. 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 At over 30 år vi en hver dag wünscher viele geht. Der Viere unser Karneval. Wer danse, springe durch den Saal. Het leve, je wiese wer wie je. Ik wilde ja niet meer nog heen. Nu jede weer richtig los. En zingen allemaal in koor. Het leven is lang nog niet voorbij. Karneval, daar zijn we weer nog mee. Ja.
Maurice, het daak ging eraf bij een optreden van Dortmund Deul. Hij bij jeugdcarnavalsvereniging De Duurkes in Riemerstok. Onder leiding van een prins en prinses. Prins Tigo en prinses Lisa. Prinses Lisa, wie vond je tegen het optreden van Dortmund Deul? Ik vond het heel leuk. Ja. Wie is het om dit jaar prinses te zien? Ja, het is anders als andere jaren. Ja. Wat is ze allemaal wel kunnen doen? We hebben een bingo en een quiz al gehad. Oké. Dus. En mocht u dan de prijs uitdelen of wat mocht ze doen als prinses? We hebben met de bingo een filmpje gemaakt. Ja. En toen hebben we het mooiste huis van Remmerstok uitgekozen. Oké. En wat was er zo schoon in het huis? Allerlei rood-geel-groene kleuren? Of? Ja. Ja. Wat vond ze van dat ze heen met kost dansen nou weer? Met Dortmund Deul? Ja, leuk. Ja. Dan ga ik even naar de heren zelf toe. Ja, heren, het is anders dan anders, maar toch leuk dat je nou kunt optreden toch voor die kinderen. Ja, absoluut. Ja, wij zijn hier ook carnavalisten en we willen natuurlijk ook de sferen hebben. Het is natuurlijk heel moeilijk in het moment, maar wij proberen het beste te doen. Hè. Ja. Het was fantastisch, de kinderen hebben heel goed metgemaakt. Super. Ja. Is het nog anders om voor kinderen te zingen en te spelen dan voor volwassenen? Ja, zeker is dat anders. Ja. Ja, dus die doen mee, die zijn de kleuren van de kostumen, die zijn meer begeisterd. De kinderen zo maakt dat een groot plezier. Ja. Maar wat me wel opviel, het was net of dat toen voor een volle zaal stond, zo enthousiast zongsteek en sprongsteek. Ja, maar dat moet. Wij natuurlijk verzoeken ook je bent voor live publiek op te trainen. Het beetje met dit jaar niet. En de mensen zijn tot aan de televisie, dan moet dat terugkomen. Ja, denk je dat ze toen ook met zich gaan dansen en springen? Ja, zeker. Ja. Ik denk de mensen willen nog een beetje carnaval te huis hebben in de woonkamer. En ik ben overtuigd dat er ook vele mensen dan nog metspringen en zingen en ook kostuums aan hebben voor een beetje de carnavalsfeer te hebben. Ja, maar een vreemde vastelovend, een vreemde carnaval is het. Ja, dat is een heel vreemde vastelovend. Voor 1 jaar hebben we dat niet gedacht. Maar wij hopen natuurlijk in het volgende seizoen dat er weer een beetje normaliteit zal komen. Oké. En prinses Lisa, mogen ze dan weer terugkomen voor het vierste? Ja, zeker. Ja, Oké, je mag weer terugkomen. Dankjewel. Oké, vanuit Rimmerstok terug naar Maastricht, Maurice. Ja, prachtig. Mark Emons en Roger Vonken dus inderdaad vanuit Gulpen. Zo dadelijk gaan we weer terug naar Spik en Span. Maar eerst even naar de tafel. Marleen Rutte, van harte welkom. Ja, dank je. Jan-Paul Rutte, ook van harte welkom. Dankjewel. En de vraag dan familie, natuurlijk. Getrouwd, hè? Ja. Nee, geen familie, nee. Ik heb hem net leren kennen, inderdaad. Een leuke Rutte, is er van de leuke Ruttes? Ja, volgens mij wel. Volgens mij valt het met, ja. Goeie start. In elk geval van de slimme kant. Ja. Marleen, wie is smettig deze dagen? Goed, dank je. Vond het raar? Ja, ik ging de vastelovend in met... Oh, dat gaat allemaal wel en het is prima. En de 11e was eigenlijk de grootste klap, maar... ik begon dinsdagavond heel fanatiek aan mijn optreden op het Blief Toes Festival. En tegen het einde, ik ben helemaal in tranen uitgebarsten. Ja. En het overviel me gewoon. Dus op dat moment de wils gewoon voor de lui zingen. En de wits ook dat ze dat aan het doen is voor de mensen toes. Maar er kreeg gewoon geen reactie, geen respons. De zuusnemers. En toen kwam het even in één keer heel dichtbij. Ja. Doe bezorg even wat de energie van de lui nodig heeft. Ja, van eigenlijk leef. Ja. En dan is zo'n coronatijd eigenlijk blief een beetje abstract. Maar ineens met de carnavalsdagen merk je van het is inderdaad echt waar. Ja, en dan, wie je al zag, dat komt er in één keer heel dichtbij. En weet je, ik ben wel echt heel erg blij dat er zoveel georganiseerd is. En dat we dat echt voor de lui hebben kunnen doen. En dat mensen toes die de vastelovend wil je proeven, die hebben het ook echt kunnen proeven, denk ik. Maar ik hoop echt dat het weer heel gauw anders wordt. Ja, dat is natuurlijk wel fijn. Hè? Er is licht aan het einde van de tunnel met alle vaccinaties. Ja. Maar normaal gesproken deze 230 optredens in een jaar. Ja, niet normaal hè? Nee, als ik er nu weer naar denk ik, oh my god, wie heeft dat ooit gedaan? Maar laat me comedy optredens. Ja. We kunnen zien dat ze nu eigenlijk gedangsbus gaan doen. We zijn nog even bij die langs geweest. Ja. Want wat moet je dan doen? 230 optredens in een jaar. Dat zijn er bijna, even tellen, 4, 5... Nee, dat kan toch helemaal niet? Ja, bijna 5 per week, echt waar? Elk weekend, Maurice. Nou zeg. Oké. Maar goed, dan valt dat weg. En dan? En toen vonden we Marleen ineens in de buurt, hier in Maastricht. De spaarcentjes gingen in één keer heel hard achteruit. Goedemiddag, Kliniek Animatie, spreek met Marleen.
Hi Heidi. Normaal gesproken zit ik al een paar jaar op 230 optredens per jaar. Maar ik heb ze voor dit jaar niet meer durven tellen. Ik moet ook gewoon een hypotheek betalen en mijn vaste lasten en mijn boterhammen. En ja, ik ben gaan kijken om te solliciteren. Als artiest ben ik natuurlijk ook al altijd bezig met mijn uiterlijk. Hoe zie ik eruit? Hoe kom ik over op mensen? Je bent bezig met mensen te entertainen. De make-up afdeling is helemaal van mij. Dus ik mag mijn steentje eraan bijdragen dat mensen hier ook stralend de deur uitgaan. Ja, mooie beelden dus inderdaad van ja, een wissel. Ja, dat is het wel een beetje, Ja. transitie. Waardeert ze nog meer eigenlijk van wat ze hebt gedaan? Geniet ze er meer echt van? enorm. Ja, je kan zich voorstellen dat mijn leven echt op een kop heeft gestangen het afgelopen jaar. En wat corona voor mij het positieve heeft gebracht, is dat er weer emoties binnenkomen. En ik heb weer tijd gehad om echt weer helemaal terug bij mezelf te komen. En met heel veel avonden met vrienden te kunnen buurten. En ja, dat heeft me echt heel veel geleerd, ook over mezelf. Ja. Ja? En als ik dan nu die foto achter zich zie, dan denk ik, oh ja. Ja? Ja. Maar hoe is dit dan een betere Marleen dan de versie die we doorzien? Nou, ik denk, omdat ik zie nu pas dat wat ik deed, dat is allemaal zo gegroeid en zo, het was zo vanzelfsprekend, dat ik nu pas besef dat het helemaal niet vanzelfsprekend is. En ik moet blij zijn dat ik zo vaak geboekt werd. En ik moet blij zijn op het moment, en dat ben ik ook, op het moment dat iemand naar me toe komt en ziet van wow, dat duidt mij echt gaat. En nu pas duidt het mij ook gaat. En eerder was ze van, oh ja, oké, fijn. Ja, dan moest ze eigenlijk wel door naar de worst geleefd, dan moest door naar het volgende optreden. En precies. Het besef daar eigenlijk helemaal niet in. Juist, en nou, daar wil ik echt verwaken datgene echt blijft. Want ja, dat brengt me zoveel positieve dingen. En ja, daardoor barst ze wel sneller in tranen uit. Maar dat mag ook. Ik ben ook met mensen. Wacht, je zakdeusje. Ja. Jou, maar daarover nog even kijken welke hou voor klaar staan. De boetezitting. Deze nacht, Marleen Rutte. Deze nacht is te kort om te slapen. En ik nog vaker niet open. Weer wel te rusten nooit. Deze nacht is te kort om te slapen. De vaste loving blijft open. Slaap ik er nooit. Dans je met? Ja, mooie beelden dus vanuit Venlo. Is er van al die carnavalsoptredens, eigenlijk van die evenementen die er zijn, is er een waarvan ze zegt van ja, daar ben ik eigenlijk het liefste. Daar ving ik, krijg de meeste energie van. Dat is een moeilijke vraag, Maurice. Want wie eerder optreden, hoe dat mensen bij aanwezig zijn, laat ik dat zo zeggen, daar krijg ik energie van. Dus wat dat betreft heb ik geen favoriet. Wat ik wel echt heel erg leuk vind, is natuurlijk de 11e van de 11e. Want dan mogen ze eindelijk weer volle bak knallen. Maar de vastelovend zelf, al die dagen, iedereen heeft zo'n goeie zin. En iedereen zit zo in die stemming en die sfeer. En ja, die keer wat dat ze bij eerder optreden dan krijgen, of dat nu bij een klein dorpje is, of op een stage of de zoekkoel, of hoe dan ook. Ja, dat gaat niks boven. Okay, door dat optreden dadelijk nog even. Ik ga even naar Jan Paul Rutte. Van harte welkom, directeur van de Gulpen Bierbrouwerij. Dadelijk gaan we het hebben over de ellende in de horeca. Maar eerst even, omdat Marleen zei, ja, ik heb toch zo'n verandering doorgemaakt, eigenlijk zo'n transitie zelf. U bent natuurlijk chirurg van opleiding, voordat u directeur werd van de Gulpen Bierbrouwerij. Heeft een tijdje in Nepal gezeten. En dan kan ik me voorstellen, die woorden van Marleen, die kunt u wellicht goed plaatsen. Ik vind het heel herkenbaar wat ik hoor. En het is in het normale leven, om het zo maar te zeggen, word je geleefd. En ben je continu bezig met het volgende moment en de volgende afspraak en de volgende dag. En dat kan best fijn zijn, maar je staat niet stil bij de dingen die er gebeuren. En dit herken ik helemaal. Dus dat stilstaan,
tot rust komen, gaan nadenken, waarom doe ik dit, wat gebeurt er nou eigenlijk, wat doet het met me. Ik vind het heel herkenbaar en ik vind het ook een van de goede dingen van dit jaar. Ondanks alle ellende die ons overkomen is, ook in het bedrijf. Je gaat wel weer eens nadenken, ook met welke koers varen we nou, waar willen we eigenlijk naartoe met z'n allen. Je pakt de rust voor dingen, dat is heel goed. Hoe is het met de Gulpener? Wat zijn jullie kwijtgeraakt afgelopen jaar en deze carnavalsdagen? Ja, hoe is het met ons en hoe is het met de horecaondernemers? Want dat is waar we direct aan gelieerd zijn. En daar zit een verschrikkelijke pijn. Dat zie je in het straatbeeld. Maar we zijn dadelijk, als het maart is de horeca ongeveer 9 maanden dicht geweest. En besef je een bedrijf dat 9 maanden geen omzet draait. Dat is niet alleen financieel catastrofaal. Maar wat je ook merkt is dat die horecaondernemers, die zijn er klaar mee, want die leven om die horecazaak te mogen draaien. Die leven van het genot van op het podium staan. Maar voor zo'n horecaondernemer is het ook gewoon in die zaak staan. Mensen binnenmaken, halen, lachende gezichten, lekker eten, goed getapt bier. Dus dat mist die horecaondernemer eigenlijk zijn eigen optreden iedere dag. En dat merk ik heel erg in de gesprekken met horecaondernemers. Dat ze daar totaal klaar mee zijn. En dan heb je daarnaast nog de financiële ellende die er is. Dus gelukkig zijn er redelijke regels of ondersteuningen vanuit de overheid. We weten nog niet hoeveel ondernemers uiteindelijk toch hun zaak gaan verliezen. Dat blijft afwachten. Maar dat doet een verschrikkelijke pijn. En daarmee voor ons de volledige horecaverkoop die dus wegvalt. En dat is bij ons meer dan de helft van de omzet. Dus wij worden ook heel hard geraakt als brouwerij. Ja. Als er meer dan de helft wegvalt, hoe lang houdt u zoiets vol? Ja, de toekomst zal leren, maar laten we hopen dat we dat moment niet gaan bereiken. Kijk, we hebben natuurlijk heel veel dingen in gang gezet om er zo goed mogelijk doorheen te komen. Maar het feit is, zonder horeca hebben wij een verliesgevend bedrijf. Dus we hebben op een gegeven moment die horeca weer nodig. En dat houden we een jaar vol, dat houden we 2 en misschien ook wel 3 jaar vol. Maar uiteindelijk, de pijn wordt steeds groter en dat moet je in de toekomst weer gaan wegwerken. Dus je hebt op een gegeven moment weer een gezonde situatie nodig en dan ben je toch een aantal jaar bezig om de ellende weer op te ruimen die je opgelopen hebt. Ja. En zijn er nu in uw bedrijf zaken die je heeft aangepast naar aanleiding van deze coronatijd, deze coronacrisis? Ja, we hebben ook qua strategie. Ja, je gaat acuut reageren op de situatie in je kostenhuishouding, je organisatie en dergelijke. Maar qua strategie hebben we met name doorgepakt op een aantal innovaties. We hebben 2 maanden geleden een hele bijzondere frisdrank op de markt gebracht. Gefermenteerde thee, dat heet kombucha. Dat is het merk Batu geworden met 3 smaken. En dat is een heel mooi ambachtelijk proces waarbij het frisdrank, dus een alcoholvrij frisdrank, 30 dagen fermenteert en hele mooie smaken krijgt. Dus daar hebben we 3 smaken gelanceerd. En we hebben nu een aantal weken geleden voor het eerst onze alcoholvrije bieren afgevuld. Dus we hebben ook 2 alcoholvrije bieren nu op de markt. En daarmee hopen we eigenlijk weer een aantal zaadjes geplant te hebben die ons ook weer een goede start gaan geven als de horeca weer open kan. Ja, nu kregen jullie in november een hele mooie prijs. De Koning Willem I-prijs voor de duurzaamheid. Ja. Die kregen jullie uit handen van prinses Maxima. Ja. Heel apart. Koningin Maxima. Ondertussen. Maxima, inderdaad. Maar wel heel speciaal. Hè? We kunnen even kijken naar de beelden van inderdaad die uitreiking. Dit is de nominatie, maar dan komt uiteindelijk die prijs, die komt wel aan de Rijksweg in Gulpen terecht. Juist die duurzaamheid, daarvan zeggen mensen, ja, dat heeft ons, daar zijn we eigenlijk met de neus op de feiten gedrukt in deze coronatijd. Ja. Past het? Met alle slechte dingen die ons gebeuren, is dat misschien een van de dingetjes die dan weer positief uit gaan pakken. Mensen worden toch bewuster van de wereld waarin we leven. Hoe kan het nou zijn dat we hier in Noordwest-Europa geen mondkapjes kunnen maken? Hoe simpel is het om eens vanuit je regionale gedachtegoed te denken? En laten we zorgen dat we de dingen ook in ons eigen gebied op orde hebben. En dat is natuurlijk de basis waar wij al 20, 25 jaar mee bezig zijn. Laten we regionaal samenwerken, eigen boeren, eigen hop, eigen brouwgerst. De trots op de regio eigenlijk. En ik hoop dat dat zaadje nu wat harder gaat groeien. Daar zit al een hele positieve ontwikkeling in. Maar je ziet dat er meer en meer bewustzijn ontstaat. Ook over het feit dat we gewoon wat voorzichtiger met die aarde om moeten gaan. Waar we met z'n 7 miljard overheen lopen. Daar is nogal wat voor nodig om ons met z'n allen te laten eten. Dus ik ben heel blij met die ontwikkeling. En ik hoop dat dat vooral ook doorzet op het moment dat we weer wel een beetje terugvallen in dat normale leven. Met al die optredens en noem maar op. Dat we wel zien dat dat toch een essentieel onderdeel is van ons mens zijn. Dat we goed voor die aarde zorgen en daar ons best voor doen. Ja, en als u het heeft over zelf produceren, zelf maken, daar weten ze in Tegelen ook alles van. Daar maken ze altijd geweldig mooie carnavalswagens.
En die carnavalswagens die kwamen ook voorbij in onze serie Carnavalshart. Het zijn jongens die zich kenden, die elkaar kenden van het handbal eigenlijk. En die groep die werd groter en groter en groter. En die bleven iedere dag lekker van november tot en met januari in de loods. En dan maakten ze uiteindelijk die mooie wagens. En dan staat nu ook gelukkig het filmpje klaar. En kunnen we kijken naar de mannen uit Tegelen. Nou, je ziet wat er nou gebeurt in de coronatijd. Er is eigenlijk niemand aanwezig in de hele hal. En ja, helaas. Met betonijzer vleg je de grove vormen. Daarna doe je daar kippengaas overheen. Ja, dan ga je het bewerken met papier-maché. Dus gewoon oude kranten, telefoonboeken met bankplaksel. Normaal gesproken zijn we vooral in deze fase een aantal dagen per week aan het bouwen met z'n allen. En dit is eigenlijk een heel leuk initiatief weer om toch wel met z'n allen op afstand een beetje bezig te kunnen zijn. Al zei je dat klein formaat. Ja, dat is eigenlijk een vriendenclub. Het is eigenlijk ontstaan uit het handballen en er zijn eigenlijk heel veel andere vrienden bijgekomen. En aanhang en eigenlijk van alles. Dat is wel leuk. Ja, mooie beelden dus inderdaad uit Tegelen. En de mannen die hebben hard gewerkt. En dat werd dit jaar inderdaad een miniatuuroptocht. En die heeft hij vanmiddag bij L1 kunnen zien. Hier komen de wagens. Inderdaad, hier is die. Uren en uren en dagen en maanden hebben erin gezeten. Een prachtige optocht dus vandaag. Mooi gedaan jongens, vanuit Tegelen. Ja, dit jaar is die klein. We hopen dat we volgend jaar weer gewoon op normale schaal kunnen gaan werken. Maar mooi ambachtswerk dus vanuit Tegelen. En Marleen, dan denk ik dat jij heel goed dat gevoel kent, herkent ook, om samen wat te doen, samen wat te maken, samen wat te presteren ook met de carnaval. Ja, zeker. Ja, als ik dan naar mijn eigen vriendengroep kijk, ja, dan was dit eigenlijk het jaar waarvan ik dacht van, als ik dan toch geen optredens heb, dan kan ik eindelijk ook eens een keer met mijn eigen vriend gaat gaan doen, al is het boete, maar ook dat ging niet door. Maar het is wel echt heel leuk om te zien wie dat ieder dorp wel een pubquiz of wat dan ook gaat. En zo ook in Hunsel. En ja, het was wel heel leuk, want we hebben dus met één stel vriend en met de rest allemaal op Zoom. Hij was allemaal toch verkleedjes gesminkt om dat vastelovensgevoel te krijgen. En ja, friet met zo'n vlees eten. Nou ja, toch ook? Ja. Dat was hier staat nog, als ze niet genoeg zijn met die friet met soevlees. Met die optredens natuurlijk, dan hebben ze ook altijd dan hebben ze spanning voor zo'n optreden. De gijst er vaak samen ook naartoe. De speels met een band, zeker die eigen optredens natuurlijk. Ook een beetje de adrenaline. Die missen ook een beetje dit jaar. Ja, nou, ik zal je vertellen. Afgelopen zondag, dus vastelovend zondag, had je uiteindelijk toch nog 3 optredens. Dat was allemaal last minute, maar het was wel heel erg leuk. En ja, het was wel leuk om eindelijk weer eens met pap op pad te zijn en in de auto. En weer toch weer even die spanning te vullen. Ook al was het een optreden voor camera's of bij een verzorgingshuis, een zorgcentrum. Maar ja, om dan toch die spanning te vullen en de werstel ontvangen. En ja, dan wil zich weer even artiest. Dat is toch weer... Ja, ik merk aan mezelf, ik kan al moeilijk zitten. ja, ik ben echt blij. Ja, en daarom is ook blij dat ze hier is om dat samen een beetje te deilen. Want het is ook een beetje een therapeutische sessie, hè, hoe we hier allemaal in zitten. Jan-Paul, je zei een geluksmomentje, deel ik graag. Ja, nee, ik vind het heel grappig, maar ik vier ook mijn hele leven al carnaval en altijd met heel veel plezier met vrienden de hort op en met mijn gezin. Maar we waren zondag, ik woon in Meer, en zondag trok opeens één wagen weliswaar met wat jeugd erop en de prins en de prinses erachter zo, gewoon door de straten. En iedereen was binnen en op een gegeven moment de ramen gingen open, mensen verboden te lachen en te zwaaien. En vond ik zo'n mooi moment. En toen hebben wij ook op een gegeven moment de muziek opgezet aan het eind van de dag. Vuur aangestoken, zijn we met z'n allen, althans met het gezin dus, met de kinderen, hebben we een uur buiten gestaan, vuurtje gestoken. En hebben we met z'n allen eigenlijk staan hossen op de carnavalsmuziek. En dat zijn zulke leuke momentjes. En dat is toch de cultuur, dat zit gewoon in de mensen hier. En dat vind ik het mooie, dat zie je overal nu omhoog komen. Dat zit zo diep, dat laat je niet los. Juist die cultuur van de Einzelganger is misschien ook wel ideaal voor nu. En ook natuurlijk super creatief, super inventief en vaak
geweldig grappig. Ja, die heb ik ook voorbij zien komen. De man die ook kent, de man die cultuur ook fantastisch vindt, is Lei Meijsen. Die hadden we natuurlijk decennia lang hier in Limburg. Was vaak de voorman van de carnaval van de Vastelovend. En uiteindelijk verloren we hem als voorlichter aan de gemeente Maastricht. De laatste jaren zweeft Lei een beetje over de wereld. En ondertussen is hij aanbeland in Spanje. Is het nog een belangrijke, spannende dag voor hem. Met Barcelona natuurlijk, nu spelend voor de Champions League. Maar Lei het vooral een carnavalshert. En dat liet er ook weten. Zo, en nu voor hem. De Zoomgoalprins 1999. De eerste Zoomgoalprins. En ik zou die prinsen hier willen vragen. Kom een stapje naar voren. En we gaan hem onthullen. Wij wordt de nieuwe prins van de eerste trouwens, van de Jukschool, nog voordat het jaar 2000 is. Ga voor je de prins introduceren. Ja, daar is ze dan, daar is ze dan, daar is de nieuwe prins. Daar is ze dan, daar is de nieuwe prins. Ja, prachtige beelden van een klassieke boetezitting. Uit Venlo natuurlijk. En door is er, Lei Meijsen, hartstikke fijn. Vanuit Spanje, Lei werd ze nog wij prinses worden in dat jaar. Maar zeker weet ik dat nog. Rezi Kouwmans, dat is een van mijn verrassingen geweest die ik toen in de boetezitting naar voren kon brengen. En ja, we waren natuurlijk toch wel leuk. Hè? Een dame op het podium als prinses. En was nogal een shock voor jullie. Was nogal een shock. Ja, dan was het in de tijd inderdaad ver verhoed. Want Annemarie Pen heeft de machtsoverdracht dit jaar in Maastricht gedaan aan een prinses. En door aan de tempeleer zou het signaal gegeven. Heren, het wordt tijd voor een prinses in Maastricht. Is dat in Barcelona ook doorgekomen? Dat is bij ons in ieder geval wel doorgekomen. Het gaat niet zozeer om die prinses. Ik ben er helemaal voor geweest dat vrouwen die ook precies diezelfde functies kunnen vervullen. Het ging bij Annemarie natuurlijk veel meer om wat ze met de scepter deden. En dat ze boeten het volk om van alles aan het regelen wanneer men schat van was. Dat vond ik niet zo slim, laat ik het zo maar zeggen. Maar goed, iedereen moet doen wat er niet laten kent. Daarvoor is het ook weer vastgelopen. Ja, natuurlijk. Dat is waar. Hè? En in die zin inderdaad wel een mooie spiegel. Even snel naar die vraag, want er zit in Spanje, als jullie het inderdaad niet zouden weten. Maar ook binnen, heb je er ook een avondklok? We hebben een avondklok om 10 uur vanavond moeten voor binnen zijn, maar om 6 uur gewoon alle winkels, alle restaurantjes, cafés, die zijn er vandaag gewoon open. We zitten vandaag gewoon te lunchen op het terras als we er zin in hebben, of langs het strand. Maar om 6 uur gaat alles toe en om 10 uur is ook avondklok, dan moeten we binnen zijn. En hier is geen rechter die dat tegenhield, hier is dat gewoon. Ja, en we maken ook de provinciegrenzen niet doen, dus we maken niet wie het reizen. Ja, dat is natuurlijk. Goed, we hebben de laatste weken eigenlijk wel regelmatig nog gezien in de krant. Onder andere, Bobisse zei van Loester, het is wel een andere Vastelovend dan anders. Met de beperkingen. Maar de geest van Vastelovend, dat blief. Wat bedoelden ze daarmee? Nou, waar ik me gaan ergerde worden, dat ze in allerlei stukken in de gezette, maar ook bijvoorbeeld in de brief van de gemeente in Maastricht aan de Raad, stong, carnaval gaat niet door. Nou, dat is volgens mij de grootste kwats die uitkomt. Want carnaval is juist wie Christmas en Paasje. Dat is een gevoel, dat zit in die DNA, dat zit overal in. En dat gaat dus altijd door. Ook al kent ze niet vergunningsplichtige evenementen houden. Al moesten opletten met samenscholingen. Al moesten opletten met drankgebruik en zijn de cafés gesloten. De Vastelovend gaat natuurlijk gewoon door, want dat is toch, dat kan ze niet tegenhouden, dat is een gevoel. En daar heb ik me tegen verzat en hebben jullie ook willen duidelijk maken dat ze daar, dat iedereen ook vrij is om het te veulen. En ja, wat erbij komt is natuurlijk, Guus Eurlings maakte die opmerking in de gezet, Vastelovend is natuurlijk ook een feest van samen. Ja, en dat is nu natuurlijk wel heel lastig. Dus er zitten inderdaad beperkingen op, maar ga ik niet zeggen dat de Vastelovend niet doorgaat. Nee. Dat hebben ze ook trouwens de afgelopen dagen genoeg gezien, via een eigen zender, via allerlei andere streamingen, wat er allemaal wel wordt en wat toch nog het gevoel in ieder geval warm gehouden heeft.
Ja, en zo is een veer eigenlijk vanavond inderdaad ook nog een beetje samen. Hartstikke fijn, Lei, om dich nog even te zien. Heel veel succes toch. Natuurlijk ook met Barcelona. Super belangrijk vanavond tegen Paris Saint-Germain. Butenmars, abmars. Ja, nu overal niet. Ja, hij heeft er nog een goal van Messi gemist. 1-1 bij Barcelona tegen Paris Saint-Germain voor de Champions League. Spannende wedstrijd. Maar mooi om Lei dus nog even te zien. Jan-Paul Rutte, we praten nog even verder over uw werk bij Gulpen. Maar met name ook wel, vind ik toch fascinerend, uw achtergrond als chirurg. En een jaar dat u doorbracht in Nepal. Wat heeft het gebracht? Het was na onze opleiding. Mijn vrouw is plastisch chirurg, ik ben algemeen chirurg geworden. En we hadden toen 3 kinderen, tegenwoordig 4. Maar we zijn met 3 kinderen inderdaad een jaar naar Nepal geweest. En wat dat met name gebracht heeft, eigenlijk waar we het toen straks ook over hadden, het heeft mij uit de rush van het leven gehaald. Want wij zaten allebei in opleiding, dus ze was 50, 60 uur per week bezig. We waren met 3 kinderen bezig die naar opvang moesten en weer terug en op tijd weer het bed in. Dus we hadden een heel hectisch leven. En toen gingen we naar Nepal en toen landden we in dat ziekenhuis en daar zaten we. En daar kon je geen kant op. Althans, je kon overal naartoe, maar je was met je gezin. Je hele sociale leven zat nog in Nederland. Dus je ging daar mensen leren kennen op dat terrein. Of mijn vrouw werkte of ik. En de ander was de kinderen les aan het geven aan de keukentafel. Dus we zijn daar eigenlijk volledig tot rust gekomen. Het is een heel bijzondere fase geweest voor ons gezin. Waarin we elkaar echt bijna hebben leren kennen, zou ik maar zeggen. Omdat we zoveel tot elkaar kwamen. Ja, leert het je relativeren in deze periode? Heel sterk, want we hebben hier eigenlijk alles. Zelfs in de ellende waarin we nu zitten, hebben we nog ongeveer alles. Maar we hebben heel weinig extra zorgen, behalve het sociale aspect met name. En eventueel de zorg om de zaak. Maar in Nepal is het gewoon, als je die dag niet werkt, eet je die dag niet. Zo simpel is het. En dat leer je wel heel bewust kennen. En je kinderen ook, ondanks dat ze nog relatief klein waren. De oudste was 6. Die krijgen daar wel wat van mee. En je wordt daar wel stil van, zou ik maar zeggen. Marleen, ze vooral in Nepal. Ja, nou, ik vind het wel echt heel fascinerend wie dat ze dat vertelt. Want ik denk dat heel veel ouders op dit moment, ja, misschien nu omdat de kinderen nu wel naar school gaan. Maar jeetje, precies dat wat ze net vertelt. Van, goh, we hebben elkaar leren kennen en zijn dichter tot elkaar toegekomen. Ik denk dat die bij ons in Limburg ook gigantisch leeft op dit moment. Nee, absoluut. Ja. Mooi. Hartelijk bedankt voor je komst. Dadelijk gaan we naar de brouwerij. Gaan we kijken naar een optreden van Katja Hens. Maar eerst even naar de winnaars van het LVK van afgelopen jaar. En ze deden nog een gooi naar de titel van het Super LVK. Spik en span met Vrung, de allerlaatste rung. Deden het heel erg goed. Ze werden uiteindelijk gedeeld derde, de mannen. Maar goed, het optreden mag er zijn natuurlijk. En het is dan nog altijd op afstand in Gulpen. En dat doven dat met de jongens gewoon in de hoeskamer van de Prins. Er zijn 100.000 dingen wat vastlovend en ik raak. Maar over één ding wil ik zeggen, wat is een over echte zwingerheid gemaakt. Want stel dich voor, een kleine fake en die vaken staan, dat is in mijn vriend. En deze avond is gebleken aan de teken, vriend. Tot de allerbeste rug. Dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. Want het is de vaste avond, en was verregens veel vriendschap gebracht. Er zijn al 100.000 zinnen, we verblijven het kampioenen van de nacht. Dus breng nu een run voor mijn vriend en mijn vriendinnen om te beginnen, want op de liste wordt toch wel gewacht. Chocolade! Dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. Want het is een vette vaste avond en was voor ergens veel vriendschap gebracht.
alles wat ik wou zeggen, heb ik in 5 woord gezegd. We zijn vrienden tot de allerlaatste run. Dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. Ik hoor maar 100.000 keer en nog meer, telkens weer op zo'n avond wie vanavond gewacht. En over 736.000 jaar, heerlijk woord, wordt nog immer dit nummer gebracht. We vervullen de avond en de nacht. Die hand komt er nog in. Daar kan ik zo, die hand komt er nog in. En kans is, en kans nummer. Die hand komt er nog in. Ja, la, la. Ja, la, la, la. Ja, dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. Want deze vaste avond en ons verrek is van vriendschap gebracht. Laat die loazen maar lullen, laat de vazen maar vullen. We zijn vriend tot de allerlaatste rug. Dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. En laat mij nog even deze avond beleven met die vriend tot de allerlaatste rug. Dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. Dankjewel, dankjewel. Ja, vanuit de hoeskamer van Prins Bert, de gemeenteprins van Gulpen-Wittem, waar staat spik en span. Ja, Niek, zo'n hoeskamerconcert op Vastelovensdinsdag, wie voelt dat? Ja, dat is heel bijzonder. Ik moet zeggen, het voelt toch wel een beetje als Gulpen of Vastelovensfinale. Ja. Want dat is eigenlijk onze vaste afsluiter wat we op het dinsdag hebben. Dan gaan we ook niet meer, dan is het ook goed geweest. En nu is het ook goed geweest. Het gaat vroeger op de dag, maar ja, het is toch nog een beetje Vastelovensgevoel, zeker. Ja, Prus wel een beetje gemist, joh, want je hebt wel zo ook op die Vastelovensfinale gestaan, met duizenden mensen. Ja, goed, de mist sowieso het publiek. Hè. Dus ja, goed, we hebben van de prins en de prinses hebben gezongen, dat sowieso. Maar ja, normaal steeds op het plein. Hè. Dus, en dan zingt ze helemaal op het einde. Bijna op het einde, laat ik zo zeggen, want tot volgend jaar. En dan komen de Zagluikse Stroet en dan komt Frans Kronenberg nog en dan is het echt sluis. Ja, ja. We hebben het over Vastelovensdinsdag, Niek. Ja. Maar in feite heb je normaal, als er immers kan metpraten over een lege agenda dit jaar, terwijl er normaal rijkelijk gevuld was. Ja, ziet jij dat? ja, zeker. Ja, we beperken ons nog een beetje in de optredens. Ja, omdat het is hobby voor ons. Hè. Ja, ja. Maar ja, ik denk dat we wel aan de 80 optredens houden gekomen. Ja, en dit jaar? 8, denk ik. Een factor 10 minder. Ja, en ook veel online, hè? Dat voelt toch anders? Ja, maar het went wel, moet ik eerlijk zeggen. De eerste keer was het onwennig. Maar het leuke is dat ja, de organisaties die zetten meestal ook een charme neer. Ja. Met, zo wie dat op de 11e van de 11e ook wordt. Dat is ook toch interactie met degene die wat toezitten. Ja. Dus ja, ik vond het toch wel leuk, moet ik zeggen. Ja. Ja. Jo, het is een vreemde vastelovend ook het gods gebracht? Ja, ik denk allerlei nieuwe initiatieven wat mensen en carnavalsverenigingen tentoonspreiden, laat ik zo zeggen. En ja, de kunstverzorgzangers, ik bedoel, bij de prins van in de hoeskamer. Ja, ik denk toch inderdaad dat er goede dingen zijn geweest. En dat hebben we van alles met gemaakt. Dus ja. En ik denk dat zo'n quiz, zo'n vastelovensquiz of een vastelovens bingo, dat blijft nu in de komende jaren. En ook die online optredens, dat zal zeker voor me blijven. Ja. Oké. Ter afsluiting, Nick, van dit gesprek. Nick, heeft nog een boodschap voor het vastelovendvierend volk van Limburg? Een boodschap? Ja. Oké. Lief van Limburg, dit wordt ons laatste optreden voor de vastelovend. Ik wil eigenlijk alleen maar zeggen, het komt goed. Ik haal wie, het gaat nog even door. Maar ik haal dan weer terug, een paar maanden geleden. In september gaan we weer een optreden, Boete, 1,5 meter. Een fantastische avond gehad, live muziek. Nou, dat gun ik iedereen ook weer over 4 maanden. Dat het weer een beetje rustig is. Dus houd vol en we zien ons. Dankjewel Nick en Jo, Spik en Span en Huurse Maurice, alles komt goed. Ja, dat is altijd fijn om te horen. Uit de grote Gulpener vastelovensfinale dus. Wij voor alles komt goed. En Hupverie, de nieuwe voorzitter van de samenwerkende Limburgse vastelovensverenigingen. Bas Maas, van harte welkom. Goedenavond. Maar we hadden het tijd om te starten voor de 14 december en dan eigenlijk bijna niet zonder beperking geleefd. Wie is het geweest deze dag? Ja, heel raar natuurlijk. Maar ik ben een vastelovensveerder in Hert en Zeel, dus ik ben fan mijn hoes gaan versieren. Ik heb overal lampjes gemaakt, de groot, geel en groen in de tuin zijn en vuur in de tuin zijn. Ik heb de vlag geheersen.
De muziek keihard gezatten. En we hebben als familie een paar bijzondere dagen meegemaakt. Ik heb heel veel televisie gekeken, allerlei quizzen gedaan. Ik ben en weer voor een kleine optocht heb ik bekeken. Dus ik ben hang en oren en ogen tekort gekomen. Ah, dat toch nog. Dat is op zich wel een goed teken. Ja. Maar de leert natuurlijk ook wel een hele andere kant van de vastelovend kinderen. Eigenlijk de intrinsieke carnaval zit er nu bijna in. Brengt het de carnavalsgemeenschap ook terug naar de kern? Ja, ik denk omdat de gemeenschappen kleiner zijn, je kunt nergens naartoe, je ziet dat in die gemeenschappen eigenlijk van alles plaatsvindt. Dus als ik kijk naar die grote stadsvastelovensverenigingen die wij dan vertegenwoordigen, die hebben zo hun best gedaan om van alles en nog wat digitaal te organiseren, met quizzen, met optochten die online zijn. Nou, dat is zo fantastisch, maar ik denk dat door het vastelovensgevoel ook veel kleiner en veel intiemer is geworden. Dus ik denk dat dat voor de toekomst, als ik dan kijk naar 2022, alleen maar heel veel schoons gaat betekenen. Ja, want dat is natuurlijk wel een discussie die al lang gevoerd wordt in de carnavalswereld. Hè? Van goed, het is nu de laatste jaar gegijzeld eigenlijk door de grote evenementen. 11e van de 11e, de boetezitting, het klonentrekken. Nu vandaag natuurlijk in Gulpen de vastelovensfinale. Dat geweld, door is eigenlijk de wereld van de Einzelganger best wel een beetje kwijtgeraakt. Het kleine cabaret, het leuke, het gemeenschappelijke. Het gemeenschapshoes, wie wijze van spreken. Ja, ik heb dat gezien in alle reportages die je ook hebt gemaakt. Het is nu is het in ieder geval enorm teruggekomen. Dus we dat met z'n allen vast kunnen blijven houden, dan denk ik dat we een hele schone tijd tegemoet gaan in de toekomst. Ja, dat is in ieder geval een goed teken. Marleen, verhoorde net inderdaad de jongens zeggen van Spik en Span, het komt goed, verkennen dadelijk weer. Ja. Er kwam een suggestie, nog een keer, van de voorman van de GGD, de Limburg Zuid. Christian Hoebe, die zei, misschien moet voor de carnaval naar de zomer verplaatsen. Wat vond ze daarvan? Ja, dan ga ik wel even terug naar wat Lei Meijsen net zag. Echt, de mensen moeten ze God van Limburg maken. Want, dat is er al. Ja, dat is er inderdaad al. Echt, ja, wie dat er dat ziet van vastelovend gaat wie Kerstmis en Pasen en dat zit je in hart en dat huurt ook op dat moment. Of dat het nu stormt, of dat het nu regent, of dat het nu de zon schijnt, of wat dan ook. De vastelovend is altijd wanneer het de vastelovend huurt te zien. En de kind, tuurlijk, ik zou de eerste zien, die zegt van, ik wil komen zingen bij optreden zoals het dadelijk naar de zomer hergaat. En ik zou het ook echt super tof vinden als mensen zich dan gaan verkleien en zo. Maar ik denk wel dat vastelovend blijft in de periode hoe dat het elk jaar is. Ja. Tom Doesburg zei, ik denk dat de 11e van de 11e eigenlijk weer het eerste echte grote feest wordt waar iedereen los kunt gewoon. Oh, ik hoop echt dat Tom Doesburg gelijk heeft. Dat we de 11e van de 11e dit jaar wel gewoon volledig gas kunnen geven. Ja. Hoe koerseer een beetje op, hè? We beginnen natuurlijk niet met de 11e van de 11e, we beginnen met de Gulden Humor. Dat klopt. Dat is in oktober en als alles goed gaat, wordt dat een prachtig festijn. Dit jaar in mijn geboortestad Weert. De voorbereidingen zijn in volle gang, en ik hoop dat dat echt een fantastisch feest gaat worden in die dagen. De voorbereiding weet ik weet denk ik een tipje van de sluier, maar dat belooft inderdaad het heel schoons te worden. Ik ben best al aan het oefenen met zingen, begrepen. Ja, dat nog niet, maar ja, dat werd wel chic, denk ik. Ja. Er waren mooie momenten, ook natuurlijk in de stad waar Geer vandaan komt, natuurlijk Weert. Want de jongeren, wij van die zijn deze dag ook heel creatief. En zo was er een prachtige alaafhaaltocht in Weert. Eigenlijk degene die iets hebben besteld, die gaan net zoals je nu in deze tijd bestelt en gaat afhalen. Ja, afhalen, alleen dan per fiets. Nou, proost daar. Oh ja, curryworst. Nou, lekker. Meestal lig ik nu nog in bed. Ter stel van gisteravond. En dan naar de optocht en bier drinken. Hebben jullie wel zin in vandaag? Ja, zeker. Ja. We hebben het helemaal goed opgedoft. We konden een goed excuus. Dus we gaan er toch wat van maken. We proberen er maar het beste van te maken, zoals we het alle maanden al doen. En natuurlijk hadden we hier een bruisend plein willen hebben, maar ja, dat kan op dit moment niet. Dus het is een mooi alternatief zo, toch? Hamburger? Netjes, netjes.
Ja, we zijn goed op weg. Ja, maar hoe gaan we het nou vieren straks? Hoe gaat dat? Want jullie zijn met veel, hè? Het is maar één persoon Ja, we gaan per allemaal 2 huishouden. aan 2 en dan via de Zoom-meeting met elkaar toch een beetje. Dus we houden het op die afstand. Ja, we houden ons netjes aan de afstand. Dan horen we muziek, hè? Ja. Vastelovensmuziek. Zie je een klein traantje? Ja, dat is wel, toch wel balen dit jaar, maar ja. Er is nog steeds bier, dus komen we daar dag wel rond. Dankjewel. Ja, prachtige beelden uit Weert. Het was niet het enige initiatief, want er gebeurde nog heel veel moois. Voor de cafés ook. Ja, in Weert heb je ook een groep jongeren die organiseren een soort kroegentocht. Dat is een platte wagen, de rit je aan door Weert, er zit een DJ op. En daar lopen dan honderde man achteraan, die doen een 11 cafés af. Kost uiteraard dit jaar ook niet doorgaan. En de jongens die hebben zich samengepakt, die hebben een quiz georganiseerd. Je kreeg 11 beertjes toes, die daar je dus ook allemaal achter elkaar moest opdrinken. Dus je zocht overal op Facebook ook allerlei foto's van mensen die leuke fiches aan het veren worden. Maar uiteindelijk hebben de jongens meer dan 11.000 euro opgehaald. En elke deelnemende café kreeg dus een cheque uitgereikt van 1100 euro en 21 cent, omdat ze dit jaar toon moesten zijn en geen vastelovend moesten vieren. Ja, dat is dan toch de moeite waard. Mag Gerig wat dat betreft zorgen over het feit dat natuurlijk veel evenementenorganisaties het ontzettend moeilijk hebben rond deze periode. En misschien wel langzaam op keeper staan. Ja goed, dat is helaas een gegeven, denk ik. Hè. Uiteraard hebben we als SLV kunnen we daar natuurlijk niet heel veel mee. Nee, maar daar wordt ze natuurlijk wel met geconfronteerd. We werden wel mee geconfronteerd. We hebben ook sponsoren bijvoorbeeld dit jaar ook niet gevraagd of dat ze dus dit jaar weer sponsoren. Hè, want die hebben het misschien zelf al moeilijk genoeg, die bedrijven. Maar je ziet natuurlijk dat de horeca op dit moment het heel erg moeilijk en heel erg lastig heeft. Dus dan zijn dit soort initiatieven, en ook net als zo'n afhaaltocht, dat zijn echt initiatieven bedoeld om de horeca te steunen. Vind ik persoonlijk prachtig dat soort zaken gebeuren. Ja, sorry dat ik onderbreek. Wat dat ik ook schoon vond, ik was dus zaterdag even onderdeel van de pubquiz in Weert. En daar hebben ze bijvoorbeeld als prijzen, ik weet niet of dat een ander steden en dorpen ook gedaan is, maar ze hebben dus prijzen met allemaal cadeaubonnen voor naar een restaurantje te gaan, op het terras te gaan zitten, bij een café. Dus ja, dat vond ik wel echt heel kenmerkend ook. Zou je dat tof vinden als ze een andere plaatsen ook zo? Ja, het ongerij nog een beetje helpen. Ja, precies. Je hebt het in een aantal steden ook gezien, hè, Maastricht met Charité. Meer steden die echt ook bezig zijn geweest met liefdadigheid. En ik denk dat in deze tijd, dat we het allemaal samen moeten doen. Dat is al lekker gevallen, dat woord van ik vind dat prachtig dat dat ook vanuit de vastelovend gesteund wordt. Ja, want zorg maakt voor ons. En zorg die koos voor bijvoorbeeld kwijt in Venlo in een klein kerstje. Een kerstje wat verkennen uit een liedje wat eigenlijk door al decennia lang gezongen wordt. Het kerstje wordt gezongen en we maakten er een mooie film van. We hebben gehoord dat er een bijzonder kerstje is opgedoken. Van Tjingeleboen en wij bedoelt ze dat. Dat heeft. Het kerstje Wolsef en Lei Hendricks ooit er liedje Jingeleboen op baseerde. Zet al die zorg maar netjes op het kerstje. Zet alle zorgen netjes op een kerstje. Een normaal leven gaat het leven. Mensen brachten de zorg van heinde en veren. Zorg kwamen uit de Ruiver, zorg uit Panningen, zorg uit Meersen. Grote zorg, kleine zorg. Zal de vasteloven blijven bestaan? Schreef Emes. Ja, het vroeg voor ons allemaal af. Hoe gaat het naartoe? En gelukkig hebben we dan hier Bart Maas zitten en ik even vragen, hoe koers je erop aan als SLV zijnde? Ja, het SLV bestaat uit die 17 samenwerkende stadsverenigingen. Die zijn er natuurlijk zelf voor verantwoordelijk. Dat is wel iets hoe dat we natuurlijk over brainstormen, hoe wil je dat ook? Want uiteindelijk is de doelstelling van het SLV om de traditie van vastelovend als levende volksfolklore in stand te houden. En dat is een heel belangrijk vraag, maar je ziet dat met name die grote stadsverenigingen daar ook allerlei manieren mee bezig zijn. Hè. Ze hebben met de jeugd betrekken ze erin. Ze zorgen dat ze op scholen bezig zijn. Het seizoen wordt verlaagd. Je ziet nu ook in deze tijden dat ze op bezoek gaan. Nu dat de vastelovend niet aan de mensen komt, gaat de vastelovend aan de mensen toe.
Dus ik denk dat we op de goede weg zijn. Ik kan er dan nou geen 1, 2, 3 een passend antwoord op geven. Maar ik ben er zeker van overtuigd dat we er in de komende periodes een heel groot ei over gaan leggen. Ja, dan vertel me eens dan wat je gewoon een passend antwoord op hebt. Misschien op wat je voor zo'n speltje op hebt. Ik vond dat heel leuk. Hè? Dat speltje wat hij opzet, dat bracht me een 90-jarige Wiertenaar een week of 2 geleden binnen. En daar zag ik heb mijn hele leven fanatiek vastelovend geveerd. Dat speltje is bij u, komt je het beter terecht als bij mij. Dus jij mocht het van mij hebben. Dat vond ik prachtig. Het wordt overigens helemaal verweerd. En ik heb het vandaag speciaal met je gepoetst, dat een beetje blinkt. Ja. Maar de mensen, dat wil je vastelovend duur geven, 90 jaar oud. En ik denk dat dat het is. Je moet je dat door blijven geven. Mijn wechter geeft dat ook door. Mijn dochter, geen fanatiek vastelovend verder. Bel je op, pap, ik studeer in Nijmegen. Pap, ik ben toch vastelovensliedjes aan het luisteren. Dan heb ik mijn doel bereikt. In ieder geval mijn eigen gezin. Dat ze er al mee bezig zijn. Maar die zoen, dat gaat weer in de trein. Daar ben ik niet bang voor. Dat gaat vanzelf. Dat gaat vanzelf. Dat is wel mooi. En inderdaad, een van die plekken waarover de jeugd ook vingen, is bijvoorbeeld de Statie voor Statie in Remung. Daar is over het algemeen publiek natuurlijk toch jong, gezellig, op zoek naar de carnaval. Muziek is soms ook wat anders. En dan ving vooral af en toe Marleen Rutte. Dit is mijn Limburg, hier ben ik geboren. Waar ik ook heen ga, hier is mijn toekomst en waar het leven mij al zal brengen. Waar ik ook belang, ik vul dat band met mijn Limburgs land. Je moet met zingen, dit is mijn Limburg. Marleen, de geeft het ook door. Ja, chique. Oh. Ik ben naar die beelden aan het kijken en ik denk er terug aan dat moment. Dat was inderdaad de schoolfestaties. En wat ik toch zo schoon aan vond, Maurice, was dat echt zo'n jong kindje. Die stond nog gewoon uit haar dak te gaan. Ik zing, dit is mijn Limburg. En die zingen dat gewoon met. En die geloven dat. En dat is precies wat Stig net ook zegt. De wil ze het overbrengen. Maar op dat moment dat ik daar stond, en heel vaak op dat moment dat ik daar stond, die zijn optreden, voel ze dat al omarmd werd. En ja, dat is echt heel mooi. En Ja. is dat gevoel bij zo'n Statie voor Statie, waar veel jongeren zijn, is dat anders dan bijvoorbeeld zo'n grote vastelovens finale in Gulpen of in Venlo bijvoorbeeld? Ja, nou ja. Heller, directer, emotioneler? Nou, dat niet echt. Kijk, er past natuurlijk wel die liedkeuze er wel een beetje op aan. Maar ja, als het er zoveel jeugd bij staat, de jeugd, die pakken dat oog op. Het is vastelovend, het is feest. En wat afgelopen jaar gebeurde, er worden een paar jongens bij ons uit Hunsel, echt 12, 13 jaar, die mochten dan voor de eerste keer naar de scholenfestatie. En die zijn helemaal tot vuur aangekomen omdat ik mocht optreden daar. Die hebben zich een selfie gemaakt met mij op de achtergrond en naar mam gestuurd. Mam, kijk, ik stond weer aan. Ja, dat is toch fantastisch. Dus dat is ook te zien op TikTok? Ja, toen nog niet. Oh, toen nog niet. Maar is het nou wel goed dat we op die nieuwe platforms ook zijn? We gaan even schakelen, want het is natuurlijk ook de realiteit van de dag. We hadden natuurlijk de avondklok die in eerste instantie door de rechter werd verboden, of tenminste werd ingetrokken, waarvan de rechter zei, doen we niet meer, kan niet de goede procedure gevolgd. Maar het kabinet ging in beroep en uiteindelijk om 9:10 kregen we het signaal, het vonnis wordt opgeschort en die avondklok die blijft voorlopig van kracht. Ongerustheid bij de veiligheidsregio Noord en Limburg-Zuid, omdat ze dachten, wat gaat er nu gebeuren? Komt dat signaal binnen? Maar gelukkig zitten veel u volgens mij naar dit programma te kijken, Frank Monen, want hij is tijd in Limburg. En het is, Frank, rustig. Ja, het is rustig. Ik sta trouwens nu op de markt in Geleen. Daar is het ook rustig. Ik heb net een meneer gezien met een hond. Dat was de enige hier op de markt die zich enigszins bewoog. En verder staat hier, misschien kan de cameraman er even naartoe pennen, de Wegenwacht.
Daar heeft iemand een probleempje met de knipperlichten. Dus die wegenwacht die heeft een ontheffing. Ik weet niet of die meneer dat ook heeft. Want die heeft misschien het juridisch getouwtrek vandaag ook gevolgd. Maar ja, dat is het eigenlijk het enige wat gebeurt in Geleen. Ik heb begrepen in Maastricht dat het ook vrij rustig is. Een paar carnavalsvierders nog die zich voor 9 uur op straat begaven. En in de rest van Limburg ja, is het waarschijnlijk net zo rustig als hier, Maurice. Dus waarschijnlijk is iedereen inderdaad naar het programma aan het kijken over carnaval. Ja, heel fijn. Of natuurlijk Paris Saint-Germain, Barcelona. Ik wil het niet helemaal overdrijven. Hè. Maar wel goed om te horen dat mensen de eigen verantwoordelijkheid serieus nemen. En geen avondklok nodig hebben per se. Om zich inderdaad te houden aan de maatregelen zoals die inderdaad het beste lijken. Want dat moet ik ook goed doen, toch? Dit signaal. Ja, we hebben natuurlijk een oproep gedaan. Hè, ook met de gouverneur en samen met de Anger Carnavalsbond. En ik ben blij dat er groot gehuur aan is gegeven. En ik ben ook van mening, kijk, we nemen ons verantwoordelijkheid allemaal als het goed is. Gewetst dat dat een gevaarlijk virus is. Dus dan vind ik het ook prima en prettig dat we op deze manier Vastenavond hebben gevierd. En natuurlijk, we missen wat. Ja, ik werd op zondagmiddag om 11 uur wakker en ik denk, ik wil nu met mijn vrienden staan in dat café waar we altijd staan. Maar dat we de jaar moeten overslaan, maakt het verlangen alleen maar groter om dat in 2022 dubbel dwars aan te halen. Ja, en de schade is hier natuurlijk groot. Maar ja, hoe het helemaal schrikken wordt, was in Venetië. Het is de plek eigenlijk waar de traditie met de maskers eigenlijk bij ons vandaan komt. Waar de katholieke gebroeken zich een beetje mengden met de rituelen, zal ik maar zeggen, die door al ontstangen. Maar nu in Venetië is het natuurlijk ook helemaal stil. Een echt drama vormen de coronabeperkingen voor Venetië. 70 miljoen euro loopt de stad mis deze carnavalsperiode. En het San Marcoplein, waar deze harp klinkt, is net zo leeg, zo verlaten en een beetje onwerkelijk als de parade in Venlo of het Stationsplein in Roermond. Venetië is ook de plek waar onze traditie van maskers werd geboren. Het verbergen van je eigen gezicht om ook elk maatschappelijk verschil te verstoppen. Superavamo non so, 300, 500 maschere normalmente, durante il weekend, il fine settimana, magari si arrivava anche a 1000. De kinderen uit Venetië zelf mogen wel nog gewoon spelen na schooltijd. Die traditie blijft heilig. Perché è un momento dove tutti i bambini si possono travestire ed è come diventare un'altra persona soltanto per un giorno. En zo voelt carnaval in Italië net zo verloren, net zo vreemd als in Limburg. We zijn verbonden in de heimwee deze dagen. Want het vasten van de geest is ook in Italië vroeg begonnen dit jaar. Ja, in Italië dus niet zo heel erg anders dan bijvoorbeeld bij de Maas of de Geul. Het is daar ook heel erg stil. Een hele rare periode. Het is vandaag de dinsdag en dan weten we, klonentrek, normaal gesproken in Kerkrol. We hebben natuurlijk de vastelovensfinale, de Gulpener-finale in Gulpen. Maar er is ook altijd de Hoeigeet in Schinveld. Marleen, heb je nog een goede herinnering aan? Ja, dat is wel grappig. Want wie dat we de clip gingen opnemen van Niet te Geluiven, dat was voor de eerste keer dat er hier veel mensen bij betrokken werden. En zo ook de Chocoprins van Shelvent van toen. En ja, het was zo gezellig. En die zijn blijven hangen. En die zijn uiteindelijk met naar Hunsel gegaan. En dat prinske, die heet al in Hunsel, ons allemaal kennis laten maken met het liedje van de Hoeigeet. En iedere keer als ik dat jong dan nog tegen ben gekomen, vroeg er, en kent ze het nog? Kent ze het nog? Maar ja, dat was echt... Ik ken het ook nog, want ik heb toch vroeger eens een reportage gemaakt bij de vrouw die Hoeigeet kreeg altijd een gestrik udder. Ja? En dat wordt echt gestrikt, wordt gemaakt. En dus het echt eenmaal met nood en drood te maken. En ze zal van me even inzetten ook. Ja, zeker. Ik hier met nee, we zullen het tegen leren. En als de geet niet geet, dan geet ze niet. Dan geet ze niet. Dan geet ze niet. En wenn de geet wel geet, dan geet die geet. Dan geet die ganse geet. Hoei, hoei. Nu is het 10 minuten starten. Ondanks alle carnavalsperikelen gaan we toch gewoon de geet oploten. Niet om overal tegenin te gaan, maar omdat we gewoon de traditie willen volhouden. Eigenlijk mogen het niet. We hebben dan ook uiteraard geen evenementen van gemaakt. We gaan gewoon dadelijk onroos zussen.
de geitenploten. We hebben natuurlijk nog een geheimpje. We hebben geen geitenoploter. Maar we wel iemand die dit jaar voor de 24e keer officieel het udder had gestrikt. En ik wil Marisa vragen om het touw door te knippen. Ja! Daar gaat ze! Hoi, hoi! Hoi, hoi! Goedendag, goed dan. Nou, je hebt gezien, het is geweldig gegaan. Ik had zo om me heen kijken, een man of 10. En dat was meer dan genoeg. Ik heb vanmorgen nog even met Thijs Zelen via de e-mail contact gehad. En Thijs zit op het touch. Maar dat heeft hij voor hemzelf ook kunnen vertellen natuurlijk met deze wind. Dus we zien het wel binnen een paar weken. Ja, dan gaat de hoeigeit en dan wordt uiteindelijk die gevonden. En dan kan de vinder die kan zich melden bij het organisatiecomité. Mag die een keer langskomen. Maar ja, natuurlijk ook een moeilijke situatie nu met de beperking. Moeten we even wachten. Ja, goed. Alles komt goed, toch? Alles komt goed. Dat voor u werd net van Sping en Span. Het zijn wel natuurlijk van die tradities die overleven, hè, al decennia lang. Wat zijn nu zaken vanuit de carnaval van vandaag waarvan je zegt van door van Huffer nu in deze periode geleerd, die moet we echt koesteren? Ik denk dat wat ik zelf veel schoon vind, is dat vastenavondverenigingen met die liefdadigheid bezig zijn geweest. Dat vind ik een heel bijzonder iets. Ik vind het ook heel bijzonder dat toch de mensen niet vergeten werden. Hè. Dus je ziet ook dat ziekenhuisbezoeken op afstand wel doorgaan. Je ziet dat een prins of een vervangende prins of een vorst toch op bezoek gaat, dat er medailles uitgedeeld werden. Maar dat het samen, dat heel erg van belang is. En ik denk dat dat nog beter tot uiting is gekomen als normaal. Want normaal is het vol, ik heb dat zelf gezegd, ook het feestgedruis, grote evenementen. Maar die kleinschaligheid, dat intieme, denk ik dat dit jaar eigenlijk vol meer en vol schoenen aan de vuur is. Ja, wie houdt voor het vast? Dat is een goede vraag. Een aantal van die zaken zijn er al. Ik denk dat ze nou zichtbaarder zijn geworden. En ik denk dat de uitdaging in ligt om ook die dingen steeds onder de aandacht te blijven houden. Ja, voor de hoe gaat Marleen, door met eigenlijk min of meer carnaval tot een einde. Normaal gesproken. Voor mij niet, hè. Voor mij is dat toch echt in mijn eigen dorp. Ja, wat is in Hunsel dan nog? Pardon? Hey, Hunsel is dan misschien wel een klein dorpje, maar... Vastelovend is dinsdag standaard om 11 uur staat in mijn agenda afsluit in Hunsel. En ja, Hunsel heeft meer dan 900 inwoners, maar dan stonden er nog een 350 man in de zaal te wachten totdat we met dat optreden beginnen. En nou, ja, mijn pap is de geluidsman, zodat je weet. En dus stuit dat meestal zoen, omdat iedereen zo gigantisch hel aan het zingen is. En dan, ja, pas om 12 uur treedt je prins af. En steek af dan? Iedereen die hele rood uit de steek af, inderdaad. Maar het volk van Hunsel, dat moet echt boete gekeerd worden, joh. Want wij gaan niet hebben. Wij huren dat bijna een weer, dus dat hij daar zo eigenlijk... Ja, we hebben een goed teken. Morgen eigenlijk het Askruutske. Wat ga je toch met gebeuren? Ja, ik heb gezien een echte de Vastenavondmes met Jos Hessels als mesdienaar. Prachtig. Die kerken mogen allemaal met 30 man in. Dus dan vind ik dat andere mensen vuurrang hebben ten opzichte van om daar met een hele hoop Vastenavondsgeweld in te gaan. Want er zijn natuurlijk mensen die gewoon iedere dag naar kerk. En zo'n Vastenavondsmes zit prachtig vol, maar er zitten heel veel mensen bij die niet iedere dag naar de kerk komen, ben ik bang van. Heb ze zichzelf al een hearing gekocht? Ik moet eerlijkheidshalve zeggen dat ik geen hearing-liefhebber ben. Oh. Nee, dat stond ik altijd over. Misschien ook moeilijk nu, want ja, de best heb je de tandarts geweest. Ja, ook dat. En daarom extra waardering voor het feit dat ze er was. Heel fijn. Proficiat wel met de Vastelovends wie dat tot nu toe is verlopen, want door kunnen ze de complimenten hebben ze echt dik verdiend. Marleen, mocht ik ook hartstikke bedanken. Ja, leuk. Fijn. Heel graag zijn we licht terug komende jaren. Ja, zo snel mogelijk. Komende maanden. Voor hebben we gehoord van Spik en Span van de mannen. Het komt goed. Zeker. Dus we weten, over een paar muntjes kennen we misschien weer. Maar hartstikke fijn dat ze er was. Leuk, dankjewel. Gewoon kijken naar Katja. Want die wordt ook natuurlijk ingehulpen naar de grote Gulpener Vastelovensfinale. En je zult die al aan tafel zitten. Jan-Paul Rutte, de man van de Gulpener Bierbrouwerij. En net in die plek zit Katja te zingen. Met de rug in het gras, de neus in de wind, komt
vet in dat warrelt, rood groen getint. Bruiksken met lokken, je serpentine. En dan in een la, zo schoenen te zien. Wat hebben we weer van prinsen genoten, van nieuwe muziek en van ons allemaal. Weer op een muis in creaties gegoten, ik schoenen en schroeter, daarna door jou. Ik zing, dans, hoor al uit de kast en beter dan dat, je loopt niet in de pas. Spring, hos en het leest niet alleen, dus vier ik het leven zonder chagrijn. En zo je het huurt, wat geer in de buurt, en dat met licht te beleven. Het is gewoon weer samen, wie zich dat huurt, weer hebben de dag van ons leven. Vastelavond, dat is voor rustmedicijn. Geen pilken of smeersel, geen bad tegenop. Het zit in een glas en het komt van alleen. En het hulp is bij alles snel bovenop. Zit gewoon lekker in schoenkelen. Ik zing, dans, hoor al uit de kast. En beter dan dat, loop niet in de pas. Spring, hos en het leest niet alleen. Dus vier ik het leven zonder chagrijn. Weer zien vrijdag lang van zorg en leed. Als wie een wonder genezen. Dus gewoon weer samen, wie zich dat huurt. Weer hebben de dag van het leven. En moord het gaat minder, dan is het op mij zo. Maar zonder te vieren, kennen we nooit. En zachtjes met zingen, en het wordt heller. Ja, na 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 na, ja na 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 na. Zing, dans, hol al uit de kast. En beter dan dat, loop niet in de pas. Spring, hos, en het leest niet alleen. Dus vier ik het leven zonder chagrijn. En zo in huur, wat geen in de buurt. En dat met licht te beleven. Dus gewoon weer samen, zo wie zich dat huurt. En hebben de dag van het leven. Weer hebben de dag van het leven. Ja, een prachtig optreden van Katja Hens in het Brouwhuis in Gulpen. Even kijken we dat wel geweest zijn. We zijn geweest in een hoeskamer. We zijn geweest boete bij een zorgcentrum in een gemeenschapshuis. En Robert Lozen van de organisatie in het Brouwhuis. Bewust gekozen voor verschillende locaties, denk ik. Ja, we hebben bewust gekozen. En vooral om de doelgroepen een beetje cachet te geven. De gemeenteprins, als zijnde de carnavalsverenigingen uit Gulpen-Wittem. Dan de ouderen in het bejaardentehuis, of ja, dat heet, ja, ik weet het, hij is tegenwoordig anders volgens mij. Ja. En dan voor Katja, voor de brouwerij, voor de kasteleins. En wat houden we dan nog? Even denken. Wij zitten nog bij gemeenschapshuis, maar ja, de kindjes er waren. Ja, en daar zitten de kinderen en Ja. die willen natuurlijk ook carnaval vieren. En zodoende hebben we vervolgens een paletje geschakeld. Wat een beetje de carnaval weergeeft. Ja, dat vergt een hele grote organisatie, denk ik. Gans anders dan andere jaren. Ja, het is totaal anders dan andere jaren. En met steeds weer veranderende regelgeving is het ook iedere dag bij striepen. En het wordt niet makkelijk. Ja. Maar voor Vonken, het allermakkelijkste is om niks te doen. Ja. En ja, een beetje carnavalist, die zegt, vergunt niet niks doen, we willen echt het doen. En goed, we hebben uiteindelijk gekozen om een bepaalde manier toch het cachet aan die afsluiting van de vastelovend te geven. Ja. Want het is een vreemd jaar natuurlijk, hè? Van het begin, wie is het einde? Ja, het is eigenlijk een heel wazig jaar. Ja. Hè? Uiteindelijk is de carnaval wel op 11-11 gestart. En dat is ook de reden geweest dat we gezegd hebben, oké, als er gestart wordt, betekent ook dat ze moest sleten. Ja. En aangezien voor altijd sleten in Gulpen,
hebben we besloten dat dit jaar ook te doen. Ja. Als L1 zien we niet overal bij, maar er zien nog meer optreden straks. Hè? Ja, we gaan straks in een livestream. Daar zijn ook een aantal artiesten aanwezig. De opnames die door L1 gemaakt zijn, komen door straks ook in terug. Ja. En uiteindelijk sleet voor traditioneel af met het masker in de ton. Ja, en natuurlijk ook met Frans Kronenberg. En met Frans Kronenberg. Ja. Kijk, tradities moesten in ere houden. Ja. Wat wilt u dat deze grote Gulpen vastelovensfinale, wat dat voor gevoel geeft bij de mensen? Nou, vooral het gevoel van dat uiteindelijk toch een beetje dat vastelovensgevoel creëren. En het is natuurlijk nog pijnlijker dat we dit jaar al heel weinig houden en er moeten afsluiten met nog minder. Maar hopelijk daardoor echt het gevoel creëren om volgend jaar echt vol vanaf 11-11 in dat 5e seizoen te gaan. Ja, en we zien al halverwege, maar is wel het gevoel dat het gaat lukken vandaag? Ik heb nog niet alle opnames gezien, maar van mijn eigen gevoel komt het eruit wie ik het zelf in de kop hou. Dus ik heb het idee dat het wel gaat lukken, ja. Ik denk dat het wel goed komt, Robert. Denk het ook. Dank u wel, Robert Lozen namens de organisatie. We hebben die optredens allemaal al gezien. En wij steken zo de weg over de afsluiter te zien van die grote finale door Frans Kronenberg. Ja, wordt spannend inderdaad. En 2 nieuwe gasten aan de tafel. Een meisje, Oetgulpen uit de gemeenteraad en nu het jongste CDA-Kamerlid, kandidaat-Kamerlid moet ik zeggen, Marieke Nas. Van harte welkom. Ja, wat is er normaal gesproken deze dag in Gulpen? Ja, als ik daar ben, dan zou ik natuurlijk vanavond bij de Grote Gulpener vastelovensfinale zien. Want dat is echt een mega happening en zeker voor Gulpen. En er is ons ter oren gekomen dat ze nog een keer op het podium hebben gestaan. Ja, de gemeenteraad van Gulpen weten wat er inderdaad nog een keer op het podium gestaan. Met een eigen carnavalslager, want dat dong wordt er een aantal jaar geleden is. Ja, wordt er voor ons geschreven. Dus ja, dat was wel een mooi beeld. En dan zie je ook maar wie carnaval toch gekkeringen verbroedert en samenpakt. Dus dat is wel heel chic om te zien. En mooi dat ze er is op deze dag inderdaad van die grote Gulpener vastelovensfinale. En Luc Volders is er ook. Van harte welkom. Hey. Voorman van de Klomp natuurlijk, zijn kind van maar ook wethouder geweest in Meersen. Ja. Ach ja. Fijn dat ze er is. Wie is het met zich? Want dat wil we allemaal weten. Ja, nou het gaat wel vooruit, ja. Ik kom wel vooruit, want ja, ik zou wel toch flink geraakt. Is het op september geweest, hè? Vorig jaar september. En ik heb nog wel een jaar nodig om gaan te revalideren, maar de ergste dingen heb ik nu achter de rug. Ja, we kunnen eens even kijken, want inderdaad, Kirsten Paulus bij die op bezoek. September 2019 kreeg Luc Volders dus inderdaad dat herseninfarct. En was er inderdaad moeite met lopen. En hier zien we Luc inderdaad in de kliniek. En dan is er samen met Kirsten inderdaad dat gesprek van hoe is het nu? Dit waren de beelden die we toen in het begin zagen, waar we van schrokken. Maar toen kwamen de jongens van de Klomp. De best vertrouwen in de eigen huis. Schut op tijd. Schut voor de keers, tijd van leefde en samen zijn. Dus hebben ze me gehaald toen. Luc, met die keersgedachte stond vrienden eigenlijk voor dich. Vullen die geen hart onder de reem steken. Niet in die rug. Hij geeft dat niet. Ja, het waren inderdaad emotionele beelden. Maar ook Luc, ik kan me voorstellen, zo'n moment dat die jongens verstorven van de Klomp voordig. Juist op zo'n moment dat ze zich eigenlijk omhoog te trekken. Het zijn elementen die juist in de carnaval ook gelden. Ja. Hoe ze die gaan op kunnen strekken? Ik moet zeggen, ik heb heel veel van al de lui die allemaal meedoen aan LVK, alle artiesten. Al die appjes, die berichtjes op Facebook en zo. En de berichten die ze me schikten, zo, gewoon. Het heeft me zo heel geholpen bij mijn revalidatie. Dat, jongens, dat wil je niet weten. Bedankt dat je dat allemaal gedaan hebt. En als iemand zoiets krijgt, steun hem. Schik hem berichtjes voor te zeggen van kom op Luc. En of een Luc, dat moet er... dat is natuurlijk anders. Dan doen we een andere naam. Ja. Maar het zijn natuurlijk van die gebaren waarvan we vanzelf denken van, het is geen kleins. Dan kun je aangeven wie zworen telt. Het is zo geweldig dat de lui allemaal aan die denken en die dan moed geven om te komen tot volgende stappen. Want als ze dat niet hebt, en de hebt geen doel om te zeggen van ik wil er ergens naartoe werken. En de hebt geen die zich de weg plaveet met aandacht, klein aandachtjes. Die zeggen van, jong, deze nu wel beter, hè, dat geeft toch verhoed of zo gaat. Als ze dat niet hebben, als de weg niet geblaveerd is daarmee, dan kan ze de weg niet lopen en dan raadt ze het doel nog niet. En dat LVK, Luc, van 2021, waarvan ze gezegd hebben toen in 2019 inderdaad, van dat wil ik per se holen. Is dat voor dich echt
een doel geweest waar ze die gaan op hebben kunnen trekken, wat die vooruit geholpen heeft, wat ik de jaren in heeft getrokken. Ik zal je zeggen, ik heb gezegd tegen de fysiotherapeut, luister, ik heb dat gedaan, ik heb dat gedaan, ik heb dat gedaan in mijn leven. En ik wil nog een keer het LVK winnen, zeg ik tegen de fysiotherapeut. En daar moet ik voor werken, ik wil weer op de bühne gaan staan. Ga je gewoon voor aan werken, zet er. Ja, dat gaan we doen. Ik wil zorgen dat ik volgend jaar weer op de bühne steeds. En nu dit jaar wordt er geen bühne. Oké, is er dit jaar geen bühne. Maar volgend jaar, ik heb het gezegd tegen hem nog. Ik heb het ook bij alleen gezegd in een interview. Vorig jaar stond ik weer op de bühne. Zeg maar, ik heb toch wel niet gelogen. Dat gaat toch wel lukken. Ja, is het lukt. Gewoon ervoor zorgen dat het weer gaat lukken. Ja, dat deed ik goed. En begin nou zou het moeten met de spraak. In de slager van dit jaar koos ze nog gewoon zingen. Hè? We kunnen even kijken. Het woord de klomp goed. Ook een beetje geïnspireerd door de coronatijd. En we weten, we mogen geen handjes meer geven, maar wel met de voetjes tegenaan. Ja. Goedenavond. Vrijwilliger met Rutte samen om de tafel gaan. En nu meneer Van Groeten van de klompen zorgt te slaan. Wie is het, ja, wie geeft er nog, wie is er nog met dich? Of is meneer Oostervee ons niet in het gezicht? De klomp goed, de moest de goed onthouden. Ik heb geen kwaad, al best er nog zo erg verkouden. En beding u toch die eske goed te doen. Ik heb beweging en het humor, jong, dat deed de minst maar goed. Ja, Luc, hebt niet gewoon uiteindelijk LVK wel goed gescoord. Complimenten gekregen wel voor het liedje? Jawel, prima. Dus heel veel leuke reacties, ook op het liedje. En we zijn toch uiteindelijk blij met de derde plaats, want zo wacht zijn we ook nog nooit gekomen. En altijd een beetje verhoogd gewoon. En verhoogd denk ik, nou, afgelopen jaar vijfde, nu derde. Nou, dan zijn we nog maar kort dit we er tegenaan tekenen. Ja, dat klopt inderdaad. Ja. Marieke Nas, van harte welkom. Hè. Vooral net al even dreuven van de BIS van Gulpen. Hè. Maar de BIS ook nu kandidaat Kamerlid. En speelt nu juist in deze periode de vraag, wat kan verdoen voor de jongeren? Want die zitten een beetje in de knel. En de burgemeesters die gaan overleggen nu dadelijk met het kabinet om te kijken, wat kan verdoen? Wat is er mogelijk voor die gevoel? Nou, ik denk dat het allerbelangrijkste is, en vandaar dat de oproep van de burgemeester zeg maar, nu ook zo sterk is. Hè. Ja, er moet wel echt perspectief gekomen voor die jongeren. Die zitten nu al zo lang heen, digitaal onderwijs. Ja, dat is eigenlijk gewoon niet meer vol te houden. En daarom denk ik dat het wel heel goed is dat die burgemeesters ook die zorgen gaan uiten en ook gaan kijken, wat kan wel nog de komende periode. En dat vooral gaan kijken, wat kan nu wel en niet meer wat kan niet. En die burgemeesters die zitten ook heel dicht in die samenleving, die weten ook wat er speelt. En die kunnen dat ook hartstikke goed gewoon inbrengen. En ik hoop eigenlijk dat ze toch zo snel mogelijk kunnen gewoon kijken of er wat versoepelingen kunnen gewoon plaatsvinden. Want die jongeren, want ik spreek er ook een heleboel en ik ben zelf 27, dus ik mag me ook nog tot die jongeren rekenen. En dan merk je toch wel dat het perspectief moet wel echt gewoon komen. Wat denk je dan zelf aan wat soort versoepelingen? Nou, dat kan van alles zien. Kijk, ik denk dat we moeten gewoon kijken dat in ieder geval dat digitaal onderwijs, dat in ieder geval van de baan gaat. En dat er ook gewoon gekeken gaat werden, dat er dadelijk ook wel wat versoepelingen zijn voor horeca, et cetera. Dat jullie ook toch wel weer een beetje naar boete kennen en de straat op kennen. Ja. Of een klok afschaffen. Ja, dat is denk ik een van de eerste dingen die in ieder geval weg moet. En dat loopt nu op dit moment ook nog wel een redelijk spannend proces. Een van de jongelui waar we het over hebben is bijvoorbeeld de prinses van Unum. Die was vandaag eigenlijk als enige in functie op de carnavalsdinsdag. Sanne Kroos vierde vandaag die laatste avond met een kienavond. We zagen beelden bij het uitroepen van dich als prinses. Wie is dat nu voor dich ervaren? Wie bijzonder was dat? Ja, dat was wel heel chic. We wisten dat we een van de weinigen in Limburg zouden zijn die dit zouden doen. En alle ogen waren dus op ons gericht. En dat was natuurlijk heel spannend, maar aan de andere kant nog superleuk. En ja, dit is natuurlijk iets super speciaals om met te mogen maken. Dus ik vond het echt wel heel erg gaaf. En wie is het om de enigste prinses van Limburg te zijn? Ja, superleuk. Ik bedoel, we zijn echt een unicum. En ondanks alles wat niet kan, zorgen we toch dat we toch nog heel veel kunnen doen. En het is gewoon superleuk.
Welke activiteiten heb je er allemaal georganiseerd hier nu? Nou ja, we wouden eigenlijk een hele hoop meer doen, want toen kwam de avondklok en de min 12, dus het werd lastig. Dus toen hebben we alles toch nog om weten te zetten naar online. Dus we hebben een vastelovensvirusquiz gehad zondag. Gistermiddag hebben we de Crazy Boswielkes Challenge gehad. Dat is een challenge hoe de kinderen van het dorp opdrachten kosten doen en insturen. Dus dat hebben we gisteren gepresenteerd. En nu zijn we live bezig met kine. Dus dat hield ons vanavond bezig. Wie vond ze het jaar als prinses zijnde, ondanks de corona en alle beperkingen? Ja, het is en blijft gewoon super gaaf. Ik bedoel, ik hoop echt met heel mijn hart dat ik de enige ben die het zo moet doen. Want wie het normaal is natuurlijk wie het eigenlijk moet. Maar zoals mijn spreuk ook zei, als het niet kan, dan moet het maar wie het kan. En ik denk dat we er iets super gaafs van gemaakt hebben. En ik ben ook echt wel trots om dit jaar prinses te zijn geweest. Ja, en die trots die is natuurlijk terecht. Mooi dat het lukte voor Sanne Kroos. Mooi dat ze even tijd voor ons had tussen het kino door. Want zo'n kind zo vals kino hebben. Vals kino, ja, dan moest wel gewoon lopen de nummertjes letten. Hè? Ja, Luc Volders, fijn dat je hier bent. Verken ik natuurlijk van de Klomp, maar je bent ook wethouder geweest in Meersen. Dus ja, in die zin, 20 jaar lang. Ja, in die zin kent ze ook de politiek heel erg goed. Ja. Wat vind je nu van die situatie, zo wie dat lup vandaag met die avondklok? Maar jong, enig rotte poppenkast. Dat houden we weer. Moesten nog een. Die geesten, dus daar hebben ze op gestemd. En dan denken ze van, er zitten verstandige lui die dat beleid allemaal goed op een rietje zetten. En het gebeurt, dat gaat fout, dat gaat fout, dat gaat fout. En nu gaat dit dan nog fout. Alleen nu toch. En nu reageert het een beetje normaal op. Als de rechter zei van, oké, dat hebben ze nu fout gemaakt. Dan moesten ze zeggen van, als Rutte best zegt, laat ik adviseren door jullie, die dan zeggen van, oké, jongens, we hebben een fout gemaakt, maar toch is de avondklok het beste. Laat van u gewoon rustig blijven. Hè? En we gaan even niet in een hoger beroep, of zo gaat. Want nu dadelijk kiezen ze een wedstrijd en de kiezen alleen maar verlierers. Want die viruswaanzin of waar, wie ze zich nemen, die gaan daar weer tegenin. Als ze verleren en als Rutte verleert, ja, dat is een gigantische... Dus ook een beetje de polarisatie op. Gezichtsverlies, ja, dat moest ze niet doen. Prima. Dat is ook duidelijk. Zullen we even terug gewoon naar 1997? Ja, gezellig. Altijd gezellig. Ja, altijd leuk. Hier is Luc Volders. Met ze nog? Met ze nog. Kent ze nog, Luc? Oh ja. Dat wordt als neugentje toen toegevoegd in de finale. Weet ze, er worden alle finalisten geweest, er moest ik één nummer toegevoegd worden. En ik gooi de uitzending gemist en die belt pa Bob, zeg jammer. Hebben ze niet gewerkt, zit er dan. We zijn wel door. Oh, geweldig. En we houden daar opgetrooid in de Haanhof. Dat wordt zo geweldig. En we komen van de bühne af. En het publiek dat wordt zo enthousiast. Ik zeg tegen pap, we gaan niet winnen. We gaan niet winnen, man. Dat volk was zo enthousiast in de zaal. Ja, dat was ik alleen, maar Colby Meers. Dus wel jelle bussen van Meers gingen er naartoe. Uiteindelijk zijn we geworden. 7 of 8, ik weet het niet meer. Maar een geweldig nummer ook. Hè. Het is goed metgezongen al die jaren. Ja, dat is chique tijd, man. Chique tijd. En ik weet dat toen de uitslag geweest was, toen komen alle artiesten nog een keer de bühne op en iedereen ging gewoon door met zingen. En gewoon oren nadat de uitzending geweest was. Want ik zing niet iedereen zijn liedjes te zingen. Daar of dat was een kolkende. Als ze er nu even nadenkt, dat kent nu gaan niet meer allemaal. Hè. Ja, dat is mooi. Marieke was er 3, hè? Dat is een tijdje geleden, ja. Een tijdje geleden, inderdaad. Maar even nu inderdaad even kijken naar de campagne die ze dadelijk is voeren. Natuurlijk om toch als jongste uit Limburg in de Tweede Kamer te komen. Een beetje gegijzeld door corona toch, of niet? Nou, dat is wel een hele rare campagne, dat klopt inderdaad. Dat is echt afwijkend van normaal. Want ja, zeker, ik ben zelf van het CDA en we zijn echt wel gewend om ook midden in dat verenigingsleven te staan, in die samenleving. Ja, en dat gaat op dit moment niet. Net zoals ze dat nu met carnaval zien, dat liet ook echt missen. Ja, dat ze niet toch samen gaat kunnen ondernemen. Ja, zo hebben ze dat eigenlijk nu als kandidaat ook. Want ja, du zit ze niet voor zichzelf, maar du zit er omdat ze gaat wel eens betekenen. Ja, voor die lui, voor die samenleving. Ja, en dat lukt alleen maar als ze er ook met een gesprek
gesprek geeft en ook midden in het gesprek blijft. Maar uiteraard ga ik me wel proberen om me op andere manieren te laten zien. Dus bijvoorbeeld via social media, maar ook nog gewoon de ouderwetse huis-aan-huisblaadjes. Dus ja, het werd een combi van alles en nog wat. En ik ben natuurlijk wel ondertussen ook alweer 7 jaar raadslid in Gulpen-Wittem. Ja, dus dat kent ze wel een beetje. Ja, dat neem ik wel mee. Even nog even kijken naar de carnaval in Gulpen, want dat kent ze natuurlijk ook heel erg goed. Hè? Dus hij is van, natuurlijk, die grote Gulpener vastelovensfinale, die doe ik. Maar eigenlijk word ik veel meer van het oude wieverbal. Ja, we hebben sinds een paar jaar voor de traditie om met de dames van de gemeenteraad en het college op pad te gaan. Dus we gaan inderdaad op Ouwieverdag in Gulpen op donderdag gaan verzamelen, hier samen ontbijten en dan trek voor alle cafés langs. Ja, dat is toch eigenlijk een hele oude traditie ook. Ja. En dat is natuurlijk die Gulpener, die grote vastelovensfinale zijn greuien. Ik kan een beetje aangeven, ik kan een beetje perspectief zetten van wie dat is gegaan de laatste jaren, want ze heel oud is er natuurlijk nog niet. Nee, en ik heb ook niet alle edities metgemaakt, zo eerlijk moet ik zeggen. Maar ja, wie het eigenlijk is ontstaan, dat is dus via Frans Kronenberg. Daar had toen het LVK gewonnen. Ja, in 2003 zijn ze daarmee begonnen. En dat wordt eigenlijk steeds groter en groter. Ja, en Gulpen had zelf ongeveer tussen de 3.500 en 4.000 inwoners. Ja, en als je ziet op zo'n dinsdagavond wat toverlu op afkomen, ja, dan zijn we als gemeente ook altijd mega trots en ik zeker als inwoner. Ja, dat zo'n evenement in onze gemeente gehouden werd. Ja, ik kan me goed voorstellen. Het is inderdaad een moment dat ze iedereen, eigenlijk gans Limburg, op bezoek is. Ja. En zo hadden wij natuurlijk ook wel een beetje het gevoel van je wil eigenlijk iedereen in de provincie weer een keer samenbrengen. Kan eigenlijk maar met 1 liedje deze dagen Noord-Zuiden van Lex Uiting. Maar wie gaat dat dan doen? Want kon niet meer eigenlijk fysiek bij elkaar. Werd zo hoog, Luc, is altijd moeilijk. Dus hebben we gevraagd, stuur jullie eigen filmpjes in. Als jullie Noord-Zuiden zingen deze dagen. Lex Uiting heeft het gevraagd. We kregen er veel. En dit is uiteindelijk het resultaat. De corona-editie van Noord-Zuiden van Ug. Vicky, daar gaan we weer, jong. Was vergoed, even vertrokken. En zoveel van plan. Maar het brood schreeuwt vlokken. Toch wil het verstand toch niet van. Al die jaren waar ik nergens toe. Het is goed geweest, breng me maar op. En zing maar mee. Kom op, ons God, zie je om. Vastgelopen, wees ons dan. Ik ben geboren, gelukkig geworden. Ik kom weer, maar kom ook altijd weer. Hoe gaan we weer? Terug naar het stadje van plezier. Het circus schiet, goeiemorgen. Op collega's bedankt. Misschien als ik hem blijven wachten. Met heel de truc weer zien. Al die jaren was ik nergens toe. Het is goed geweest, breng me maar nooit. Laat ons nooit zien, vastelopen. Het stadje van plezier. Natuurlijk niet beter is meer. En natuurlijk niet weinig van wie. Maar één ding heb ik wel geleerd. Het is wie ik het zijn hier. Vastelovend is ons toch. Kom
gaatje van plezier. Ja, dat was echt te gek. Ik heb zoveel verschillende dialecten gehoord. Van het noorden, wie is het zuiden, van het oosten, wie is het westen. Gans Limburg kwam langs. Je kunt dan nog eens goed zingen, daar moet je wat mee gaan doen. Ja, dit jaar kost het niet anders, maar ik hoop van ganse harte dat ik volgend jaar gewoon weer met mijn eigen band in een kokende zoepkoel of een Remund of een Maastricht of een Heel of waar dan ook staan. In Venrooy misschien zelfs. En met nog het live kan zingen. Noordzee. We zien ons het volgend jaar. Halt moed. Ja, bij een lege zoepkool inderdaad dit jaar. Waar we hier ook nog een beetje mee zoenkelen. Ja, want het blieft toch natuurlijk een fantastisch nummer. Wil u nog een keertje terugzien, dan is het nummer met alle bijdrages ook terug te vinden op L1 Facebook. Kunt u gewoon kijken, delen, wat u er ook mee doen. Staat er voor altijd op. We gaan dadelijk naar de finale. De grote Gulpener vastelovensfinale in Gulpen. Met Frans Kronenberg. Over het masker uiteindelijk in de kist doen. En daarmee is vastelovend afgelopen. Maar Luc Volders, jullie hebben ook een mooi evenement in Gulpen. In Meersen, hè? Oh, sorry, in Meersen. Gooi ze doorheen. Ja, we hebben de top 111. En in het begin kostte de stemmen op de 111 leukste liedjes. En nu komt vanzelf een lijst staan. Hè? En dat is ook uitgegroeid. Dat gaat ja, zo'n paar honderd, een paar duizend. Afgelopen jaren zijn altijd 2.000-3.000 maanden op de markt. En alle artiesten komen daar ook. Dat zijn ook de artiesten uit Noord-Limburg. Die komen dan even langs Meersen en die gaan dan rijden door naar Gulpen. Of ze gaan eerst naar Gulpen en rijden terug door naar via Meersen weer. En dat is een kruisbestuiving die prima werkt. Ja, vertel eens me eerder van, ja, er is er wel eens een jaar geweest, er wordt gewoon vrachtwagen, hop, kartroute en cartouche erop en spelen. Dat wordt het eerste jaar. Gewoon de vrachtwagen, de klep ging naar voren. En dan komt cartouches. Wat is cartouche? Bellen. Ja, ze zijn met de keizer. Onze naar voren, hè. Justine. Dus ik kom op, jong. De dingen, de wagen op. En die hebben toen, dat zit bij ons in de familie, gezongen. Dat was toen de hit. Ja, inderdaad, fantastische dag. En dan komen ook alle andere artiesten die in gans Limburg gezongen hebben, die komen dan ook. Zoals wie zijn Gulpen komen ze ook naar Meersen. En dan zingen ze door. En dat is ook de sleuteloverdracht, de einde van de carnaval van de jeugd, is dat voor de geulmannetjes. Dus ja, en dan kan ik wat vuurwerk worden. Ja, dat mogen ook tegenwoordig niet meer. Maar ja. Ja, maar voor gemeenschappen natuurlijk wie Meersen, maar ook wie Gulpen Marieke, zijn dat natuurlijk wel belangrijke momenten. En zo'n carnaval is wel een evenement, een festijn, een initiatief ook vaak, waar zo'n gemeenschap op leeft, van groeit. Ja. Gaat dat ook in Gulpen? Ja, zeker weten. Dat geldt zeker in Gulpen. En daarom is het ook zo super jammer dat het dus dit jaar ook niet kent. Ik zie wel, moet ik zeggen, in de ganse gemeente en ook eromheen allemaal initiatieven gelukkig wel ontstaan van allemaal verenigingen. Dus ik hoop, wens volgend jaar waar alles mag op de normale manier, dat het ook weer helemaal werd opgepakt. Want ja, carnaval, ja, dat kunnen een paar gekkeringen samen. En dat is wel heel belangrijk. Ja. Deze dag wat heb je gedaan? Nou, ik ben nu vooral dus maar heel druk geweest met de campagne. Ja, dat zijn nu dagen die eigenlijk een beetje zijn vrijgevallen en waar we verder ook niet veel kennen door alle maatregelen. Dus ik heb gewoon de campagne gedaan en natuurlijk nog gewoon gewerkt. Want in het normale leven ben ik advocaat en dat lukt natuurlijk gewoon allemaal door. Moet ook gewoon door. Inderdaad, spannend. Luc, wie zit het er nu voor dich eigenlijk de komende tijd doet met revalidatie en wat verwacht je nog? Wat kinderen nog dadelijk? Ja, goh, dat is een moeilijke vraag. Wat ken? Ik zeg, ik heb het gezegd, ik wil volgend jaar weer op de bühne staan bij de volgende LVK-finale. En ik wil even reclame maken, LVK, spatie, nummer 11. Ik vraag bij de dingen dat we volg nummer 11 krijgen. SMS naar de knoop dit volgend jaar, jongens. Dat voor eindelijk eens een punten krijgen van de SMS. Ja, want die SMS-jury, die nekkers iedere keer. Weer, hè? En dat gaat niet meer gebeuren, hè, jongens. Dat gaat niet meer gebeuren. Nee. Ja, maar dat is natuurlijk wel opvallend. Hè. Dat is natuurlijk vaak, bijvoorbeeld Katja, zo die vandaag houdt dat oog hè, dit jaar, die houdt veel punten. Maar dan is er altijd een jury, daar krijgt zich het minder van. We kunnen ons nog altijd herinneren, natuurlijk, Björn en Mieke, die is destijds in Heerlen veel punten kregen tot weinig de jury Limburg-Zuid voorbij kwam. Dat worden er ineens veel minder. Het hoort ook een beetje bij, natuurlijk, het LVK. Ja, er een keer een beetje bij, ja, maar kijk, we zijn nu al 4 of 5 jaar bij die top 5 van de hoofdjury geëindigd. We eindigen altijd bij de oud-finalisten. Bovenaan, dankjewel oud-finalisten. Super.
En voor alleen de SMS-jury, ja, dat is ieder jaar opnieuw in de steek. Dus dat moet echt veranderen. Oké, nou, boodschap bij deze gegeven. Ja, Heel spannend. En daar is de revalidatie op geënt. Hè. Oh, dat kan inderdaad een goede De inspiratie. loopbaan, je hebt de loopbaan, nu je durft erop te lopen. En dan zet ik iedere dag een eindje aan de kilometer halen. Dus 50 dagen heb je gewoon 5 kilometer per uur. Oké, dat is een goed teken. Goed, Marieke, ik kom nog even terug bij dich. Want dadelijk, we zitten te wachten. We kunnen dadelijk schakelen naar die finale met Frans Kronenberg. Wie is met Frans? Want we hebben een beetje zorgen gemaakt om hem. Ja, volgens mij in een heleboel zag op zijn Facebook-post wie veel reacties tot er kwamen. Ik heb nu nog met de Frans gebeld, dus ik heb hem vandaag nog aan de lijn gehad. En ja, ze had nog omstandigheden, gaat het goed met hem. Hij is weer op de been en ik kan dus ook vandaag gewoon live zingen. Ja, dat is natuurlijk fantastisch om dat te huren. Ik ben even aan het denken wie hij natuurlijk de slager houdt, wie hij het LVK won, met wie er Herjo Dimberg heeft gemaakt. Hij was ook natuurlijk nog super klein. Word ik nog heel jong, ja. Basisschoolleeftijd. Ja, het is wel leuk in de zin van in die basisschool in Gulpen, dat wordt dan, kan je me voorstellen, ook in zijn liedje, wat ze in groep 3 of groep 8, wat ze ook in samen zingt. Ja, hoe ze de carnaval dan met de poplabel in inscries ja, en ik heb daar zelf eens op de basisschool gezeten, maar zelf staat daar drongen door, inderdaad. Ja, dat was wel chic, ja. Kun je je er nog van herinneren? Nee, dat is toch wel lang geleden. Maar ik kan me wel nog goed herinneren, inderdaad, dat Frans wel een bekendheid was destijds. Ja, zeker. Oké, dan gaan we nu langzaam dan inderdaad nog hulpen. Dan is het moment suprem aangebroken. Gewoon voor het masker definitief naar onder takelen. En gaan we luisteren naar Frans Kronenberg, zaken voor naar Robert Jansen voor de finale van de grote Gulpener vastelovensfinale. Ja, en de kop die is nog niet naar onder getakeld. Dat duurt nog even binnen. Er zien er nog een paar aan optreden, Paul en Leo. Dus dan kan ik een paar minuutjes duren. Maar goed, we hebben het net over Frans Kronenberg. Met zijn geheid net over Frans Kronenberg. En je maakt zich een beetje zorgen. Hè? Wie is het met Frans? Nou, hij staat net met Frans. Goedenavond. Voor omstandigheden gaat het goed. Ja. En wij denken dat de grote Gulpen was wel onze finale. De werd de laatste krachten eruit gehaald om daar weer acte persoons te kunnen geven. Want toen zag je van, ja, de 19e keer, daar wil ik ook bij zien. Ja, zeker dat. Hè. Want zeker de afsluiting. Hè. Allemaal die keur van artiesten wat we hebben gehad afgelopen jaren. En het liedje is altijd een mooie barcarole in de muziek. Is ieder gelijk. Waardoor het allemaal om de nu te amuseren. Dat is de hoofddoel. Ja. Breng ons even met naar het verleden. Wie is het ooit begonnen, Frans? Nou, we hebben 2002 het LVK gewonnen met wie de Hergo Nimmerheid gemaakt. Ja. En op een gegeven moment wordt gedecoreerd, geëerd in Gulpen op een wagen. Ik voel een beetje met de mond blijven hoor, Frans. En op een gegeven moment toen wordt gezegd van luister, dat moet vergeet me doen. Ik zeg jongens, Gulpen laten we een keer de finale maken van het carnavalseizoen. Ja. En toen is het ontstanden. Ja, hoe is gedacht dat het zo groot zou worden, Frans? Nee, groot, maar vooral gezellig. Ja. Uit de ganse provincie komen nu, we beginnen over nog de vastelavondvierde van het jaar. Maar uit de ganse provincie komen er nu hier naartoe om dat afscheid te vieren van de vastelavond wat ze gehad hebben. Ja. En dat werkt fantastisch. Maar hoe is gedacht dat ze het zo klein moest vieren wie dit jaar? Nee, dit is het wat gewoon nooit meer hopen mee te maken. Verstaan op een gegeven moment hier met de kleine Gulpen vastelavondsfinale. En we hopen dat het eenmalig is. En tot we dit jaar kunnen zeggen, versleet dat het af. Ja. En we gaan weer terug naar de realiteit. De carnaval zoals we het gewend zijn. Ja, maar de begrijpste maatregelen wel, hè? Want u bent zelf heeft corona gehad. Daar is zo zeker geweest. Ja. Wie erg best eraan toe geweest, Frans? Nou, ik heb op een gegeven moment eerst het ziekenhuis een hele gelegen. Toen overgeplaatst naar Venlo. Dus dan denken ze, jongens, wat best een gelukkige gemeente als ze door hier steeds. Ja, ja. Laten we zeggen, 70% weer door. En die andere 30% die komen wel. Tijd komt raad. En rustig aan opbouwen tot we weer gaan fietsen. Ja, sommigen hebben gezegd, het wel, ik sla dit jaar toch maar een keer over. Maar niet Frans Kronenberg. Nee, dik moet ik bij zien. Ik bedoel, dat is wie kindje zeg altijd, hè. Dus dan moesten altijd achter persoons kunnen geven. Die kindje. We zien op de achtergrond zien we het vuur. We zien dat er een ton staat. Kun je ons even uitleggen, wat staat er dadelijk moet gebeuren? Nou, er gaat dadelijk het masker, hè. Het folklore van carnaval, van vastelovend. Dat gaat dadelijk verdwijnen. Als afsluiting van de finale van de carnaval in 2021. En we hopen dat nooit meer terug te krijgen. Dus dat masker dat mag eigenlijk voor eeuwig verdwijnen en nooit meer terugkomen in die hoedanigheid wie we het nu kennen. Ja, maar het moet wel terugkomen in hoedanigheid wie dat we het kennen van andere jaren. Zeker niet. Daarom zeg ik ook, laten we verdwijnen, maar we terugkomen in hoedanigheid zoals we van die andere jaren kennen. Ja. Er is een man, een artiest die ook leeft van het publiek, van het volk, van de reactie. Dit jaar niet, hè, Frans? Nee, dit jaar staat ze in de studio met de camera voor.
de denkst op een gegeven moment, ja, dat is een lu vol met publiek, en de zaal vol met publiek. Ja. Nee, dat is er niet. Dat is toch niet datgene wat veel willen. Ik zeg altijd, ik wil het publiek in de uisters kunnen kijken. Ja, Mick en Snauw gekeken, dat wel. Hè? Ja, zeker weten. Dat was het nog leuk hier. Ja, ja precies. Ja. Zeker weten. Maar dat missen wel, die warmte van het ja, publiek. dat is voor iedereen. Dat hoort ze ieder artiest zeggen. Het is leuk om het voor de lu te doen. Ja. Hè? Toch een beetje carnaval Ja, brengen in de die hoeskamer. deze ook, hè, de online versie. Hè? Maar van de andere kant, iedereen zegt, jongens, wat is dit ben ik blij als dit afgelopen is en dat we wat terugkeren naar de realiteit. Ja, want vorig jaar weer een grote hoop ze weer. Hè? Ja, zeker weten. Ja. Zeker Ik heb weten. zo met nee liedjes. Eerst wel nee inspiratie gekregen, Frans. We zijn wel bezig, we Ja. zijn wel aan het praktiseren voor het Genoeg energie? Ja, zeker. Ik bedoel, zolang wie dat goed gaat, blijf er bezig. Daar blijft niet niks. Gewoon lekker feesten, de lu plezier maken en samen maakt de carnaval. Ja. Het schoon is dat de Vastlovens dinsdag normaal ook gans Limburg deze kant op trekt. Hè? Het is niet alleen maar Gulpen en omgeving. Nee, ze komen van beide zijden komen hier naartoe. En dat is ook het fijne, we hebben de uitzending van 5 tot 8 opnames. Ja. En om 9 uur gaat het live bij L1 de login. Ja. En we hebben altijd gezegd, iedere vastelavondsvierder, carnavalsvierder, moet in zijn eigen café de carnaval kunnen afsluiten. Ja. En om 8 uur afgelopen kunnen die rustig in de ganse provincie op hun plaats zien. Ja. We zien niet in een café, maar wel bij de brouwerijen. Dus we Ja, zitten dik in de buurt. Ja, hè? zeker. Rukrit, Ja. het gerstenat. Het gebeurt nou voor de 19e keer, Frans, voor Ja. dich. Best dan even een beetje gespannen nog? Of ze is van, nou, ik ben het zo gewend geraakt? Nee, maar gezond spanning moest je hebben. Je moest nooit kunnen zeggen, oh, ik doe het even met de losse pols. Ja. Dat is niet leuk. Je moest een beetje gezond spanning hebben, dan lukt het meestal altijd. Ja. Kent u het gevoel beschrijven wat de vastelovend duidt binnen de mens? Ja, dat is wel de realiteit, hè. Even alle zorg en zorgen vergeten. Plezier maken onder elkaar, oud en jong. Dat maakt niks uit, maar dat is carnaval, dat is plezier. Ja, en het voordeel is van vastelovend vieren, van het carnaval Carnaval, vieren. ja. Kent ze dat op late leeftijd blijven doen, Frans? Nee, jong, ja. weet dat zien nu soms op de tv, hè. Ja. Dat de luken zitten van 80, 90, 94 jaar. En dan zie je toch weer met schonkelen, zeg ik, jongens, kijk, dat zijn de echte. Ja. We waren vandaag ook met Beppie Kraft, waren we ook in Gulpen, in de verzorgingsstoels. Ja. Dus ook al die oudere mensen zitten er fijn nevenijn en zitten met te schonkelen en met te zingen, met te klappen. Dus carnaval, vastelovend is van alle tier, Frans. Leeft iets, zegt dat niks. Ik bedoel, de muziek, de carnaval, de vastelovend, maakt de lui weer jong. Dan gaan de herinneringen terug naar vroeger en dan zien ze allemaal opleven. Ja. En dat doen we voor. Ja. Is er wel, gaat Frans gissen van dit vreemde jaar, wat ik bij is gebleven, wat dan wel heel fijn is geweest? Nou, dit is een vreemd jaar. Je geniet van de kleine momenten, van toch te doen voor het publiek, wie van de gaaf. Ja. Maar het is niet datgene wat ze wil doen. Nee, dat zeggen alle artiesten, verkijken we goed als we normaal waren. En dat hoeft niet altijd goed te zien. Nee. Al zitten er 30 man, maar dan hebben ze toch weer in die uisters kunnen kijken. Dat is het voor. Je kunt niet te veel uisters kijken, zo meteen, maar je kunt wel in de camera kijken. Van Zeker Alain, weten. Genoeg mensen zien dit wel. Dus die verwachten wel een fijn liedje van Frans. En dat is het liedje wat ze al jarenlang zingt. De toch, mooie barcarolen, wat Ja. ik zeg, in de muziek zijn we allemaal gelijk. En Ja. dat doen we het voor. Veel zorgen dat de lui zich amuseren. Dat is de hoofdmoot van ons. En wanneer de lui zich amuseren, dan zijn we zelf voor 100% tevreden. Ja. We kijken hier even naar Paul en Leo. Volgens mij Ja. zijn ze er even bezig, Frans. Die zijn er even bezig. Ze hebben toch geen toegift gepland? Nee, denk dan ik, kun je of nog wel, een hè? derde liedje, dacht ik. Hè. Dit is het derde liedje. dat is Dit is het dat is derde liedje. Ja, dus ja. zo meteen moet het dan klaar. Dan krijg ik wat in de gezien. wing en dan ga heb ook- ik tegen mij de microfoon. Ja, schoon, dan ga je zingen. Dan ga ik zingen. Ik zag wel, er waren 2 presentatoren vandaag. Hè. En Ja, eentje die blijft Astrid. binnen staan. En Astrid die gaat zo meteen... Die gaat dadelijk mee aankondigen ja, met dat mooie liedje wat ik zeg. Hè. Ja. Wat ze gaan kennen, normaal gaat dat naar zekdukjes te logen in. Ja. De ganse plein staat dan te zwaaien, ermpjes te logen in. Ja. En dan zeg ik, jongens, dit was wel een fantastische carnaval. ja. Maar dit jaar was het een hele vreemde carnaval. Ja, zeker weten we allemaal. Of vierde worden of vier worden, het is allemaal improviseren. Proberen toch het te brengen om de nu te amuseren. Maar het is anders is wie anders. Ja. En de tekst van het liedje wat ze daar gaan zingen, past er erbij of wat is de inhoud van dat liedje? Ja, maar dat is, hoeveel moeten jullie onderheen toch altijd zo lastig doen? Ja, ja. Zonder ruzie, zonder chagrijn. Wordt het leven toch altijd schoon. En dat is toch hetgeen wat jullie aanspreekt. Ja, een soort van Walhalla was ze kent Ja, kriegen. zeker als weten. iedereen een beetje metgeit, respect doen voor elkaar. Ja, het ja, samen ja. duidt, het samen kan vieren. We zien bijna toegekomen, ja, volgens mij zien Paul en Leo klaar. Die zijn Dus klaar. zometeen gaat het echt aan gebeuren. Symbolisch gaat een pop in de kop. In de ketel. In de kop en de ketel. Ja, dus, en de kop van deze vastlovend, die willen we nooit meer nooit terugzien. meer terugzien. Voor wie moeten ze volgend jaar een nieuwe kop maken, maar daar gaat voor altijd in de eeuwigheid weg. En jij is dan nog een stukje
extra hel zingen of extra groot zingen? Of nee, extra... gewoon wat proberen goed te zeggen. toch Dat goed is te het zingen, voornaamste. ja, Ik bedoel, ze zijn de stem van Frans gewend. Ja. En ze moeten ook nu weer klinken van, daar staat Frans Kronenberg. Oké. We kijken heel even of dat we in de verte, ja, je ziet bijna niks natuurlijk, Maurice, want er zitten allemaal, ja, het is geen mist, dat zien rookwolken van de machine. Ja, ja, maar het is wel druig. Er zijn robberlozen van de organisatie, dat staat erbij. Er staat bij de Er staat bij de ketel. ketel en zo meteen gaan we van binnenuit werd er geschakeld naar boete voor de internetuitzending. En voor ons zien we er dan bij. En dan gaan we de vastelovend 2021 of 2021 gewoon gaan we afsluiten. afsluiten. En we kunnen niet te lang blijven praten, Frans Mier. Ja, Wanneer we ik hebben al zat plekje toe. Frans maakt er een schoen naafzoeting van. Dankjewel. En zing zo goed dat we volgend jaar weer een gewone gekke vastelovend krijgen. Dankjewel voor dit weer. En geniet van het zingen. Dankjewel. Dan doen we het af, Groetjes, Frans. hoi, En hoi. ik kijk er niet uit. Vanavond op de bühne stingen. Dankjewel. De organisatie achter en vooral toes, leef lui. We hebben toch gevuld, ondanks dat het op afstand wordt, dat er heel kort bios wordt. En in samenwerking met L1 en in samenwerking met de gemeentelijke en de provinciale overheden, met alle carnavalsverenigingen, met hooglustigheden die hier vanavond worden, alle initiatieven van virtuele sessies, van virtuele zittingen, programma's, pubquizjes, mini-optochten. Iedereen heeft zich van zijn beste kant laten zien. En met een kleine knipoog hopen we van harte dat volgend jaar weer alles gewoon is, zo wie we ons gunnen, zo wie we ons wensen. En dat we weer een richtig carnaval samen kunnen vieren. Ik wil vragen om het masker naar hier te laten komen. Zodat we echt, en de zakdoekjes is deel van normaal oos, maar misschien heb je toes een zakdoekje bij de hand om de carnaval af te ronden. Het masker gaat de kist in en kijk met ons met. En vul het met ons met. Dan gaat het. En normaal tellen we van een af. Zullen we dat nu ook doen? 11. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En dan zwaaien we naar de vastelovend 2021. Maar de vastelovend, dat is een gevoel. Dat zit in ons hart. En we hebben nog heel even, zo wie in de traditie voordat hij in Gulpen gewend zie je. Mag ik neven mij en achter mij vrij, om mij nog eens in dat gevoel te dompelen, samen met Frans Kronenberg, in de muziek is een ieder gelijk. Vastelovend vieren Limburg. Carnavalsvieren Limburg. We hopen nooit meer een jaar mee te maken wie dit. Het masker is verdwenen. Dat masker willen we voor dit truc. We zullen zorgen dat volgend jaar dat er nu product is. En nu gaan die Hennekes er nog in. We gaan zwaaien wie altijd. Maak het gezellig. Hoeveel moeten nu onder mij toch altijd zo lastig doen? Zonder ruzie, zonder chagrijn, wordt leven toch altijd schoon. Als de nu professor is of
prachtige beelden, Oetgulpen. Dus inderdaad ook met de afsluiting van Frans Kronenberg van de carnaval van 2021. Daarmee komt er ook een einde aan de carnavalsprogrammering van L1 voor dit jaar. We hebben extra goed ons best gedaan. Fijn dat u met ons de carnaval wilde afsluiten. Luc Volders, hartstikke bedankt dat ze er was. Heel veel succes in de revalidatie. Volgend jaar LVK. Ja. Dat gedaan. Ja. Is nu je doel, hè? Heel veel ja. succes. Marieke Nas, heel veel succes met de campagne. Dankjewel. Misschien wel jongste Kamerlid dadelijk. We zullen het zien. Ik bedank u voor het kijken. En we hebben het gehoord van de jongens van Spik en Span vanavond in deze uitzending. We beloven het. Komt goed. Fijne avond.